En daar ben we met het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwien Live. Leuk dat je erbij bent met een heel soort gasten. Nu wordt weer mee. In ieder geval een heel soort muzikale optreden, zeg. En de good old vertrouwde Volkert Wesseling ik bij me. Good old? Hoe is het, jongen? Ja, best. Ja. Nou, het viel ze vertrouwd. Ja, nou shit, dat is een goed teken. Kost hij al hard hoor, hè? Nee, gelukkig. Nee, want wat dan? Misschien is nou een plastisch chirurg. Nee, bleek je. Nee, maar dan is het goed. Ja. Alles goed, jongen? Het drok? Ja, in de regel is januari, februari, maart altijd wel een beetje een rustige periode wat optreden en alles omgiet. Maar het is gewoon druk. Een week aan daar in Soest en dan dit weer en dan jong weer optreden en dan weer naar Soest. Het gaat hartstikke best. Mooi dat er voor mij weer even bij best. Straks bij een column, Silderman. Dan gaan we naar Regina, die wie mijn camera ondergang. We binnen met waar Regina, maar die vlogcamera is... Ja, we hebben hier vol, hè? Ik krijg vreemde meldingen. Vreemde meldingen? Ja, de ski wie vol, weet ik vol. Ja, nou ja, hij wie net goed leeg, hè? Hey, ik zei die mijn dichtbundel erin. Ja, dat klopt, ja. Ik hoop dat het aanstaan even kind. Ja. Maar dit doet Jan Ketelaar. En Jan Ketelaar, kunstenaar. Hij is hier. Uit Drachten. Ik ken hem al een skofke persoonlijk. Het is een zeer bijzonder man. Had elke laatste zaterdag van de mannen had er een iependag in de potsenmakkerij op het Tuskenjippen in Drachten, bij de oude sluisfabriek. Ja, en had er allerlei kunstenaars. Hij helpt een hele protte mensen die het gevoel hebben van kunst en creativiteit. Het is een inspirator, eerste klas. En ik is toen voor Mickey wat te vertellen. En dan was ik nog een dichtbundel op mij. Dames, achter de bar, lees je me weer? Eén keer in de seizoen weekend hebben we hier de mensen van Special Care achter de studio, achter de bar te zitten. Leuk dat ze er binnen en nog helemaal in carnavalsfeer. En ik ging naar mijn eerste muzikale gasten. Ze had de hele band meenam. Ooit kwamen ze. Was je toen alleen of had je nog iemand mee, Inge van Kalkaar? Toen had ik iemand mee, dat was hij, maar in een... Die grote meneer. Die grote meneer, precies. Maar die had toen een andere setup. Toen kwamen we nog met contrabas. Okay. En nu heeft hij zich snel omgeschoold voor de nieuwe plaat. In een vroeger leven noemden we jou singer-songwriter. En toen kwam op een gegeven moment toch de omslag naar een band. En eigenlijk wat meer een pop- en rockgeluid, hè? Ja, dat klopt. Ik heb heel veel kleine liedjes gemaakt. Heel veel zelf op gitaar gespeeld. En op den duur was ik het toch een beetje zat. Ik kan me voorstellen. En toen had je zoiets van de beuker in. Precies. Stel eens even voor. Dit is Joost van de Beek. Ali zijn Rozier. Dat is nieuw. Oftewel Bob. Hey Bob. En Frank Vieter. Straks praten. Nu eerst twee nummers. Welke gaan jullie doen? River and Just. Te gek dat jullie er zijn, jongens. Inge van Kalkaar, live in Noorderwien.
were drowning there. You got stuck in the middle. Run to the river, run to the river, run to the river, run to the river. You run, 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 run to the river, run to the river, run to the river, run to the river. You run, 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 run to the river. No, sir, I don't understand it. Oh, yeah, we sure made a mess. But I don't feel like myself lately. Do as you please when you're making a mess. You say I should be grateful. Come on, stop making a scene. Chill out. You used to be playful. All I do is complain. All I think of is me. Just 'cause you are the sun, just 'cause you are the way. Every fight's a reason to break up again. Just 'cause you are the sun, just 'cause you are the way. Just 'cause you are the sun, just 'cause you are the way. Every fight's a reason to break up again. Just 'cause you are the sun, just 'cause you are the way. Wait up, it's so hard to follow. Make up and change in every rule. You've got my heart on a playground. I play by the rules while you're changing the game. I know I used to shut you out. I know how selfish I can be. I see the tables are turning. Let me knock at your door, but you won't let me in. Just 'cause you are the sun, just 'cause you are your way. Every fight's a reason to break up again. Just 'cause you are the sun, just 'cause you are your way. Just 'cause you are the sun, just 'cause you are your way. Every fight's a reason to break up again. Just 'cause you are the sun, just 'cause you are your way. Sometimes you worry, sometimes you care, sometimes you need me, but this time by the side I won't be there. Just 'cause you are the sun, just 'cause you love your way. Every fight's a reason to break up again. Just 'cause you are the sun, just 'cause you love your way. Just 'cause you are the sun, just 'cause you love your way. Every fight's a reason to break up again. Just 'cause you are the sun, just 'cause you love your way. See me fall like the rain, feel it all, feel it all, all the pain, washing it away. Feel it all, all the pain, how it come, all the games you play, you would draw from my veins. I will be Wat een band, wat een zangeres. Intrigerend, zo'n Tietje de Waan. Zeker bij deze band dus. Inge, want van origine kom jij volgens mij Utrecht, Bunschoten, die kant en wat op? Ja, in Bunschoten ben ik geboren, inderdaad, maar Hoe in Groningen terechtgekomen? studie, psychologie. Ja. Afgemaakt? Ja, ook nog. Ik ben ook psycholoog. Ja. Oh, ja, praktiserend? Ja. Oh jee, Ja, ja. Hey, kijk, dwars door je heen, jongen. dat is een bandgrapje hè? Ja, dat is een bandgrapje.
Speelt het überhaupt nog een rol in teksten misschien? En dingen die je verwoordt in je muziek? Of zijn het twee aparte werelden? Kan dat volgens de psychologie? Twee werelden? Nou, ik hoop het wel, want anders heb ik een probleem. Ik ga jou nou niks aan praten. Nee, jongen. Hey, maar nee, dat valt wel mee. Eigenlijk gebruik ik niet zoveel uit die... Ik word het heel vaak gevraagd, dat wel. Maar ik maak echt popmuziek en daarnaast ben ik psycholoog. Ja. Een beetje van deze tijd, maar het doet me ook wel een beetje denken aan de New Wave tijd. De jaren 80 heb ik het idee. Is dat ook een inspiratiebron voor je? Nou, niet per se eigenlijk, maar het sluipt er toch een beetje in, de jaren 80 sound. En, Het mag weer, hè? het mag weer, precies. En vroeger had ik er zelf een hekel aan, weet je wel. Oh, serieus? Ja, maar nu ik vind het te gek, dus het sluipt er toch in. Hoe ontstaan jullie nummers? Is dat met de hele band of ben je alleen bezig? Nou, eigenlijk schrijf ik voornamelijk alleen. Vroeger deed ik dat op gitaar, maar dat doe ik bijna nooit meer. Ik heb nu zo'n kleine MIDI-piano gekocht, zoals dat heet. Die kun je rechtstreeks aan een computer aansluiten en dan is het een synthesizer. En daar maak ik de meeste nummers op. Lekker pielen dus. Lekker pielen, precies. Ja. 2014 begon eigenlijk jouw muzikale wedergeboorte, mag ik het zo zeggen? Met het album Inge van Kalkar? Nou, dat is eigenlijk mijn eerste album, dus ik weet niet of het wedergeboorte is. Of... Nou ja, maar even, je overstap van de singer-songwriter naar de bandwereld. Nou, dat was nog een behoorlijke singer-songwriter plaat. Dus dat was heel klein eigenlijk, met contrabas en akoestische gitaar. En Wanneer is die band gekomen? Toen had ik ook een band, want kijk, je hebt wel singer-songwriter muziek. Maar het was wel echt singer-songwriter muziek, maar wel met een band eromheen. Ja, snap je? Ja. En nu is dat een stuk minder. Dit is echt meer echt popmuziek. Ja. Want sinds wanneer heb je die draai gemaakt? Hè? Wanneer hebben we dat gedaan? Een jaar of 3 geleden, denk ik. Zoiets. Wij zijn naar een concert van Mos geweest in de Oostpoort in Groningen. Toffe band. Te gekke band. En die hadden een plaat uit en die was ook te gek. We Really Should Whisper heet die plaat. Nou, wij als band uitje daar naartoe. En toen dacht ik, ja, dit is wat ik wil. In plaats van dat iedereen maar de hele tijd stil moet zijn bij mijn muziek. Dat zijn ze toch niet. Dus de Dutch Disease, hè? Ja, precies. Ja. Douwe Bob, hè, heeft gisteren nog iemand het publiek uitgezet. Oh, serieus? Ja. Iemand hij vroeg, kun je wat stiller zijn? Nee man, ik ga die discussie gewoon met je aan. Toen, nee. Ja, echt waar. En toen is ze eruit gezet. Oh, okay. Nou, ik ben ook wel eens bij concerten, denk ik, jongens, alsjeblieft, weet je wel. Oké, bij Slayer vind ik het dan weer een ander verhaal. Ja. Maar concert, 1 persoon, singer-songwriter en dan gaan ze bij de barren allemaal lopen. Nou goed, daar gaan we het nu niet aan ergeren. Niet over hebben. Nee. 2019, wat moet het voor je worden? Nou, ik heb er super veel zin in 2019. We gaan veel concerten doen, dus we gaan er staan een aantal festivals al. En wat heel leuk is, vind ik ga schrijven met Gordon Groothedde. Ja, dat is een grote naam in de muziekwereld. Bekende producer. Een hele bekende producer. Dat is leuk, want die zag onze laatste clip. Hold You, Hate You, Love You, Leave You. Nummer gaan we zo spelen. Te gekke clip opgenomen, al zeg ik het zelf. Is dat in die auto? En in het Theater. Ja. En die zag die clip, dus die mailde mij van te gek. En wanneer spelen jullie? En dat was op de zaterdagochtend voor Eurosonic Air. Dus ik zei, nou, als je het even kan, kom maar deze kant op. Hij zei, is goed. Dus die is van Zutphen naar Groningen gereden. En die heeft onze show gezien op Eurosonic Air. En hij vond het te gek. Dus binnenkort gaan we samen zitten. En hopelijk komt daar een mooie nieuwe EP uit. Wauw, te gek. Ja. Goed nieuws dus. Ja. Jullie maken mooie muziek. Goeie show. Dus blijf vooral doorgaan, zei ooit iemand ook uit Groningen. Maar dat is ook weer jaren 80. Ja. Jacques. Vooral doorgaan. Jacques. Ja, maar op. Barry Stevens. Oh, dat was het. Nee, Dancona, toch? Die zat er toch ook altijd? Jacques Dancona? Ja, dat was een soort duo. Oh. We zijn aan het afleiden. Welke nummers gaan jullie doen? We gaan... wacht, nu ben ik... onze single gaan we doen. Hold You, Hate You, Love You. Okay, en daarna? En daarna This Is When My Heart Stands Still. En zo voor... Nee hoor, dat was hem. Ja. Inge van Kalkar! Every time I find me standing in the battle line, I make you come over another night to feel you cold again. I pretend I couldn't before it kills me. It's a crime the way you smile and say I'm not your type. You push me over to the borderline, and it makes me want to hate you, hold you like
Only you can make me fly so high, and I just don't want to leave the sky. I'll meet you one more time, I come again till the end over, and I'll be there if you want me to. Get me out of these, don't you? Free me, I need a big cool until I found you. Saving all my love for you. My heart is making me a fool. Well, you free me, I need a big cool until I found you. Until I found you. This house in the morning sun, where I feel safe, where I dropped a gun. On this couch purring loudly, my heart to get my heart is fast asleep. Days like these, when all is good, my heart is acting just to wait you. On days like these, when all is great, no one will notice how my heart behaves. This is when my heart stands still. This is when I feel. This is when my heart stands still. This is when I feel. When the skies are blue, I love you. When I feel strong, I will rely on you. But my heart is scared, it's never free. My heart will always be this wary. This is when my heart stands still.
Ah, geweldig. Heerlijk. Zit ik er niet nog van op zijn vrede week met Sam Band te beginnen. Ik hoop dat ze absoluut eens wegkomen. Maar dat wordt dus een drukke periode voor jou dus. Veel optreden, festivals en met Gordon Groother de studio in. Precies. Is het echt schrijven met hem of echt studiowerk? Allebei. Ja, maar wat ik het fijnste vind is dat ik thuis al een opzet heb. En dat we dat uitwerken. Dus als hij het daar ook mee eens is, dan wordt dat de bedoeling. En help me even, dat wordt dan de opvolger van Reset. Ja, klopt. Dat was je laatste. Ja. Die wel goed. Ja. Kom je eens weer? Heel graag. Jullie zijn bij deze alle 4 uitgenodigd. Super. Dankjewel. Ja, bedankt Willem. Inge van Kalka dus. Manoro, eerst de Nice. Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Snijn in Bureau de Vries. Oergang van drokte naar stilte, van boeten naar binnen en van je holle naar je het. Predikante Tjitske Hiemstra van de doopsgezinde gemeente in Ljouwert schreef een boekje over de Oergong, een hoes van stilte. Dus ik moest eerst nog een hele innerlijke waai gaan, voor ik dit uiterlijk in de wereld zetten kon. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Hi, met Andrew van Travel Essence. Zoekt u een persoonlijk samengestelde reis naar Australië of Nieuw-Zeeland? Wij maken voor u en vooral met u er een droomvakantie van. Kom naar Travel Essence om uw droomvakantie te realiseren. Met Nissan All-Inclusive rij je een Nissan Micra en Connecta al voor €209 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect navigatie met Apple CarPlay en achteruitrijcamera. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Down Under. Uw wensen, onze lokale kennis. Travelessence.nl. Last van psoriasis? Gelukkig is er Graham's psoriasiscrème. De natuurlijke crème die psoriasis behandelt en verlicht. Graham's, het natuurlijke antwoord op psoriasisklachten. Koop Graham's psoriasiscrème nu bij ethos en bol.com. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus verder dus bij Noorderveen live. Onder andere mijn optreden van Vangrail. Ze gaan een EP presenteren in Neushoorn. Maar we houden een soort pre-party. Maar door Asus, nice. Verzorgen terug Simone Scheffer. Goedemiddag. Lang omlet had ik Dokkum zijn eigen fontein in het rand van Ljouwert Friesland 2018. Onder eind van de middag wordt de ijsfontein van kunstenaar Birte Leenmeijer officieel openen op de markt van Dokkum. Het slag er net om de fontein nog in het culturele haardstad hier te openen, om het project technische soort problemen hier. De fontein moet zowel in de winter als in de zomer ijs produceren. Verslagjouwer Wendy Kennedy zegt alvast even bij het beeld en kaapte de conclusie dat de fontein nou eindelijk werkt. Hij is echt heel bedekt onder het ijs en ik moet zeggen, hij is echt prachtig. Stikken binnen wiet, er binnen echt al stikken, ja, een soort van ijspegels die naar beneden druppen. Ja, echt winterske tafereel. De ijsfontein kost het in totaal zo'n €100.000. De verwachting weer dat het €420.000 wezen zou. Dat valt dus maar liefst €230.000 eruit. Turner Epke Zonderland had hem bij de World Cup in Australië als 8e plaats voor de rekstokfinale. Bij de kwalificatie in Melbourne helle Zonderland netjes een val. Genoeg punten om terug te gaan. De finale van de rekstok vindt takom snijnplak. Na de val bij de kwalificatie zie Epke net meer tocht dat er zomaar terug in zou. Ja, toen stond ik al op de groen en toen had ik wel het idee, nou ja, dit is het, nou is het clear. Maar ja, toen ben ik weer opgestapt, heb ik zo moeilijk mogelijk oefening nog uitturnd. En dat ging eigenlijk wel heel goed. Ja, en dat toch weer toch krekken nog voor de finale. Bij een inbraak bij voetbalvereniging Olivia in Noordwouden is de Aroenenacht een soort skeer onrjochten. De dieven hebben het tagongstek voorthellen, de meeste verluchting is stikkenslijn en kabels binnen loslutsen. Ook is er een grote varie eten en drinken voorthellen, krijgt likos een yieldbedrag uit de kas. Verder is de berging met materiaal vernield en is een aantal machines mijn naam.
Die wie na een inbraak van 2 Jelien krek op een ei onskaft. De exacte skee is nog net bekend. De recherche docht verder onderzoek. Er binnen alle gedachten geen camerabeelden om te dieven het systeem uitskekelen hierna. Bij ijsziekers in ons land begint het stadig gewoon flink te kriebelen. Het boom van Frieske Vogelwachten sprutst al de verwachting uit dat het eerste leerpaai dit jaar in februari worden zal. In 1981 vond Jenke Cuperus van Wuddum het eerste leerpaai van Friesland. Als betoefd ijszieker houdt ze de natuur scherp in de gaten. Maar in tegenstelling tot BFVW-voorzitter Rendert Algra leeuwt ze net dat het eerste leerpaai joert of zelfs dit weekend al voen wordt. Nee, ik net. Ik vind de dagen weer wat te kwart. En het is wat donkerachtig. Het moest een zacht randje wezen. Dan ruim de leerpaai en de samaruit. Maar nou leuk er nog net in. Nou, die Rijn die komt in alle gevallen nog net. Het is goed bewolken, maar de zinnen komt er ook hield niet meer bij. En het is wel might iets waar, met 11 of 12 graden en een zwakke onmatige wind uit het zuidoosten. Let op de joen en in de nacht zak je de temperatuur naar krek boven 0, 12, 3 graden. Het is vrij helder waar en er is zelfs kans op froostende groen. In het weekend een soort zinnen, Monday, Tuesday en Wednesday ek zinneskin waar. In de nachten froostende groen, het autoruden-schraapje komt dus weer om. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de weken een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Wilt u een rustige en betaalbare vakantie in binnen- of buitenland? Kom dan zaterdag 23 februari van 10 tot 4 naar de vakantiebeurs van de Stichting Vrije Recreatie in Martini Plaza in Groningen, waar ruim 350 SVR-campings zich presenteren. Kijk voor meer informatie op svr.nl en ontdek het verschil. Snijn in Bureau de Vries. Oergang van drokte naar stilte, van boeten naar binnen en van je holle naar je het. Predikante Tjitske Hiemstra van de doopsgezinde gemeente in Ljouwert schreef een boekje over de oergong, een huis van stilte. Dus ik moest eerst nog een hele innerlijke waai gaan, voor ik dit uiterlijk in de wereld zetten kon. Snijn al voeren in Bureau de Vries. De Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving en 1500 kilo trekgewicht. En met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens een heel jaar gratis. De Mitsubishi Outlander PHEV. De veelzijdigste SUV met groen A-label. Vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Bianca is boerin. Daarnaast is ze gaan werken in de ouderenzorg. En ze begroeten jou en ze vertellen al hoe de nacht gegaan is. Dat vind ik toch wel hele bijzondere momenten die jij als zorgvrager mag meenemen. En dat maakt het werk heel mooi. Ook van waarde zijn in je werk? Kom naar de Week van Zorg en Welzijn van 11 tot en met 16 maart. Kijk op wzwnoord.nl. Ik zie het niet als hard werken. Nee, beslist niet. En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Het vangrail al kleerst hier. Het had alles te krijgen met de nieuwe EP. Volkert, gezellig druk hier weer, hè? Ja, via de stiet iedereen hier te springen en te stuiteren. En nou, daar best ik al wat zien camera omroen. Ja, ik een dikke kop. Ik hiel niet, hè, maar... Het lijkt het een nevenbult, maar het is een serieus blauw plak. Heeft de les van Willem of van Nee. Altijd maar geen bloed. Het komt valt uit taal. Hey, en straks kom je nog een groepje jongeren erdoor. Ben Rin, begrijp ik? Ja, of Ben Stwarm. Ben Stwarm? Nou, ik denk dat jij er. Wat komen die doen? Die komen wat vertellen over een stikwet zijn spelen, 5% Love. En dat is een jongerentheater. Dat gaat uit van het toneelselschap naar je begin in Nijengeer. En ik dacht van, wij moeten een uitvoering houden, maar wij willen ook jongeren bij beloeken. Okay. En waarom maken we net een productie? Maar alleen nog maar jongeren. Nou, toen hebben ze mij aan het werk gezet om daar eens even wat van te bedenken. En daar ben ik maar aan de gang. En na je weken, dan hebben we de eerste uitvoering. O jee.
Dus die bijen die zullen daarnaast alles over vertellen, denk ik. Ik ben benieuwd. Ze komen straks hier in ieder geval naar de studio. Waar het hier al is, en straks ik meer vertellen zal over het iPop Festival, is Pieter de Boer. Hij had de jas nodig om, had er die uitdoort. Dan zullen we straks een aantal NAM nog even bekend meidje. En dan ging naar de band die morgen in Neushoorn. En als het in de Verhellingsjust op Snijdermorgen, Justiano dus hier. Het feestje vanwege de nieuwe EP die ze eigenlijk van begin tot eind helemaal zelf maken had dit keer. Een echt werkstukje wat dat betreft. Een echt werkstukje, Willem. Zeker. Ja, mooi toch? Ja, zeker. Hoe is het? Heel goed. Ja, dat zei ik mooi trouwens. Een echt werkstukje. Ja, nee, helemaal waar. Dus dik feest morgen, Neushoorn. Dik feest. Er zijn nog kaarten, dus als mensen denken van nou, we willen er graag in, dat kan nog. Dat bestrikt toch? Ja, dus komt zeker in. Alle reden om even te komen. Ja. En te gek Vappengamma hebben wij together met Vangeril hebben wij Boas en Sinaïe band trouwens. Die had een hele band om hem heen. Dat is wel leuk, hè? Ja. Want wij hier in de betocht. En toen is het eigenlijk op hetzelfde dag betocht dat het Boas wezen moest. Ja. Toch? Zo wie het? Ik zou die bellen. Ik zei, Boas is een goed idee. Ja, die heb ik echt vregen. Nou, toch top. Ja. Soms komt er alles even bij elkaar. Het verhaal van de paard helemaal even die, maar toch even voor de mensen die dat mist hebben. Ja. Wat ik al zei, een werkstukje. Je mag echt zelf en nog eens een keer zelf dienen. Ja. Helemaal hetzelfde in. Sander zit achter mij. Die had natuurlijk zijn eigen studio in Warfum. En daar, ik ken al het paard blindelings vinden naar Warfum daar. Fabian met een Al West. En dat weer natuurlijk hartstikke mooi. En dan zit het echt in een echte bandvibe, zeg maar. Dus de dochter is mij vier hebben die in. Sander had ik nog een hele goede vriend, Bart Kruisinga. Die had er ook al mij geholpen. En eigenlijk mij Sizen hebben we echt een geweldige plaat maken. Of een EP maken. En daar ben we heel grutsk op. In dat opzicht wie het naïef in. Dat je de meeste gaan mee producers de studio in een Oorse studio. Maar dit weer echt leadsclubje. Ja. Weer er een moment dat je zegt van jongens, is het ooit fast run of ging het vanzelf al in? Nou, je me wel voorstellen dat het wat onwennig is op een gegeven moment. Ja, een producer zei het heel vaak van nou, misschien moet je dit of misschien moet je dat. En altijd dan een producer is mijn naam. Dan zeg je al heel snel van nou, laten we dat maar doen. Die zei direct van nou, het is wel clear bijvoorbeeld. Ja, bijvoorbeeld. En wij vinden het van u is het nooit clear. Nee, daarom. Je maakt het op een gegeven moment, ik zeg nou is het clear en dit is het dan niet echt. Ja. Dus in dat moment hebben we ik aan. Maar we hebben een moment nog dat het misschien een beetje vers is. Maar dan komt Bart, dat is dan die vriend van Sander en Sander zelf. Die zitten dan dagen achter elkaar in de studio te mixen. En uiteindelijk komt het dan toch nog weer goed. Dus ja, we hebben helemaal geen producers meer nodig. Nee joh, voort met die man. Ja. Straks praten we verder. Graag eerst je eerste live nog een akoestisch spelen trouwens. Ja. Welke doe je als eerste? Dit is een versje die dat is van het eerste dit live spelen. Dat zit ik op onze EP. Het versje heet Mild. Het is, de tekst is geschreven door Bart Kingma. En de muziek hebben we zelf geschreven. Live in orde in. Vangrail! Soms zijn het de kleuren, de tinten die dit land met weilanden en velden als warme huid omspant. Soms zijn het de luchten waar ik mijn vrije geest laat zweven en berusten op wolken boven zee. Vaak zijn het de mensen gewoon en gek genoeg. De meningen, discussies op straat, in kerk en kroeg. Waar je kunt lachen met wie je maar wil. Waar gedachten gedijen, maar mening verschil. Waar ik schelden, vloeken en vlammen mag. Waar ik zelden boeken branden zag, daar is niet alleen de winter mild. Soms zijn het de geuren van klaprozen en graan, van vers gemaaide bermen waar boterbloemen staan. Soms zijn het de vrouwen met hun haren in de wind, op fietsen of op hakken, van elk wil ik een kind. Vaak zijn het de buren en de mensen in mijn straat. Ieder heeft zijn dingen, maar niemand die mij haat. Waar je kunt lachen met wie je maar wil. Waar gedachten gedijen, bij mening verschil. Waar ik schelden, vloeken en vlammen mag. Waar ik zelden boeken branden zag, daar is niet alleen. En laat dit land maar laag zijn. Laat mijn liefde vaak zijn. Zeg mij waar ik dan het beter vinden kan. Waar je kunt lachen met wie je maar wil. Waar gedachten gedijen, bij
de winter mild. Reinoud Wiebe, Sander Jort en Dirk. Met z'n allen al een hele tijd op een paard. Maar dat haast denk ik met zo'n plaat ook wel een beetje. Is een beetje veromzien eerst, of niet? Een beetje mijmeren. Ja. Je bent al even onderwijs. Zeker. Hoe lang is dit nou? Met... Jij zit er sowieso al een jaar of 8 bij. Te lang eigenlijk, Jort. Ja, vind ik ook. Even deze bandvergadering even het publiek doen. Nee. Is toen nog wat in te brengen? Nee. Hey, maar ongelooflijk man, hoe lang je het al volhouden. Ja. Dat is toch fantastisch? Ja, dat is heel gaaf. Zeker. Ik betocht dat het nog een periode is en dan kan ik 20 jaar leven van de muziek. En dat is natuurlijk wel een bijzonder moment, Of we dat aan een keer mijn maatje maaien. En ik hoop dat we dat mijn maatje maaien, natuurlijk. Ja, besteed je hem nog alle jaar van de band als het ware? Of hij hem er of oren nog banen bij? Nou, van een groot part van de band. En dus jongens, jou al je nog muziekles. Dus altijd nog leerlingen binnen die het nou sjoggen. Dat kind dus nog. Nee, maar dat doen we dus. En ja, dat is ook een keuze. Dit maatje, wij spelen natuurlijk een heel soort covers en we doen eigen werk en dat mixen we together. En dat is ook een reden dat wij 120 keer per jaar ongeveer spelen. Dat is toch ongelooflijk? Ja, dat is fantastisch. In het hele land erop. Ja, we gaan nou ook weer richting de 100 shows dit jaar al. Dus dat is natuurlijk wel helemaal te gek. En we zien het hier in Frankrijk, dus we doen echt leuke dingen. We zijn op de 4-daagse in Nijmegen. Nou, we hopen nog op het Oerok Festival te spelen dit jaar. En we zijn ook op het Bergpop Festival, Dodo Festival. Dus al hele leuke dingen die al keer bespaard komen. En daar ben we heel grutsk op. Is het makkelijk of juist net? Of stemt er helemaal bestil om fris te blijven, om scherp te blijven? Nee. Nee, het gaat dus vanzelf? Ja, eigenlijk wel. Ja, maar helemaal als je de keuze maakt om nu zelf die liedjes allemaal te gaan maken, opnemen, dan ja, dat houdt je scherp, zeg maar. En ja, het is niet alleen het commerciële gedeelte dat je covers speelt, maar het is ook het creatieve gedeelte wat het heel leuk maakt. Ja, wat is een show voor je? Ik bedoel, de covers, de eigen noemers. Het zit rete strak in elkaar. Zit er nog ruimte voor improvisatie in bijvoorbeeld? Ja, ook dat. Ja, zeker. Ja, het is niet allemaal vastgesteld, zeg maar, publiekstukken. Ja, we hebben soms wel eens een halve jam op podium. Of het wil wel eens gebeuren dat als er iemand Slayer roept. En... Maar vandaag niet, hoor. Nee, hè? Nee, wat gebeurt er dan oors? Als we Slayer... Dat is... Hoe is dat op cajon trouwens? Vind dat een leuk instrument of wil je dat gewoon omdat ik zijn akoestisch spelen? Wil je een eerlijk antwoord? Of Doe je dit voor mij? Of, Ja. Ja, hè? Ik maak het morgenavond goed mee. Is goed. Je krijgt een borreltje van me. Ik zie je zo zitten. Ik dacht, ja. Mooi. Ja, dat is ik zo. Nee, maar het is toch knap dat de jongens na 20 jaar nog bij frisse kopjes is. Tuurlijk. Maar ja, dat is niet niks. We gaan je nu zeggen het mooiste beroep van de vrouw. Ja. Dus als je dat doggen en we doggen met het. Maar alles went, hè? Ja, behalve een band. Ja. Nee, maar het is super tof. En we zitten altijd met elkaar in een auto en we gaan oerl heen en we gaan mooie dingen. En kijk wat Sander zei, dat creatieve proces, wat het mooi maatje. Maar die eigen noemers, dat had je scherp. En ja, als je dat together mixen met de covers die we doen, dan is het gewoon fantastisch. Deze EP en deze manier van werking kwam dus eigenlijk wel op een goed moment? Ja, zeker. En echt op een logisch moment dus? Ja, we wouden gewoon nieuwe liedjes maken. Tenminste, ja. Ja, maar ja. Ik wou dat heel graag. Ja, maar ik dat keer weer volgens een schabloon af. We werken al hier met die en we boeken weer dezelfde studio en we doen weer steeds hetzelfde. Maar je bent dus uit die patroon bij stapt. Ja. En dat is misschien wel logisch naar je volle hier van bestaan. Ja, ik denk het wel. En ook omdat we dezelfde middelen hebben. En we hebben natuurlijk altijd goed opgelet bij wat er allemaal gebeurt tijdens het opnemen. Ja, toch? Ja. Vooral Sander, die kan wel produceren, om het zo maar te zeggen. Meneer, op die cajon is dat. Ja. Hoe heet die EP eigenlijk? Dat is nog geheim eigenlijk. Ja. Shit! Ik denk, ja. Is hij wel perst of niet? Oh, ja, dat gaan we morgen zien. Hij is nog net iets binnen. Ja, dat weet ik nog niet. Moeten we uit Polen komen? Of, nee, Polen. Ik weet, het was toch maar Polen als ze wil. Nou, nee. Ik bedoel, dit is gewoon een Nederlander, hè, die op de camera aan het werken. Maar, nee, dat is Gertino. Ja. Maar we maken nog een winnenbekendmaatje, no? Dat mag ik nog aan. Zullen we dat nooit aan of toch? Nee, doe maar. Nee. Heel goed. Hoe heet het nummer? Wat het wel titel? Dit nummer is Zoveel Meer. Oké. Met cajon! Niemand
spreekt dezelfde taal. Nieuwe beelden bij een oud verhaal. En de krant, die geeft me een vertekend beeld. Schrijft alleen maar hoe we zijn verdeeld. Hoe alles brandt. Want er is zoveel meer dan wat we zien. Het licht mag onze ogen niet meer vinden. Als blinden zoeken wij de waarheid op de tast. En we houden aan de leugen vast als blinden. Zo radeloos. Gaat er ook iets goed misschien? Waarom mogen wij dat dan niet zien? Nou, waarom? En wie heeft baat bij onze angst? Wie is hier nou eigenlijk het bangst? We zijn niet dom, want er is zoveel meer dan wat we zien. Het licht mag onze ogen niet meer vinden. Als blinden zoeken wij de waarheid op de tast. En we houden aan de leugen vast als blinden. Ik weet dat er veel meer is. Meer dan wij mogen zien. Want er is zoveel meer dan wat we zien. Het licht mag onze ogen niet meer vinden. Als blinden zoeken wij de waarheid op de tast. En we houden aan de leugen vast als blinden. Zoeken wij de waarheid op de tast. En we houden aan de leugen vast als blinden. Zo radeloos. Van de EP, die nog zonder titel is. Uit Polen komen, maar verzin ik hier ter plekke. Dit weer nog een oud-nummer, hè? Ja. Ja, we willen net. Is dit er net op? We willen net alles voor het jaar. Willem? Nee, dat doen we wel. Zeker. Ja. Man, we maken nog wat bekend, meidje. Ja, we maken wat bekend, maatje. We hebben een supercoole actie en we maken 2 kaarten voor het jaar. Ja. En ik denk dat het ons Sander even de eer is dat hij even bekend maakt het waar dat woen had. Sander. Nou, volgens mij gaat het niet om kaarten, maar het gaat om een meet and greet. Ja. Dat is Ja. Als je Sander maar dat Het is de studie. Als je hier komt, best voor die verwarring. Ja, klopt. En ze komen niet uit Polen. Oh. Ze komen uit Friesland. Henny Schievink. Plus nog één. Ja, plus wie ze maar meeneemt. Ja, dus je krijgt vrijkaarten en een meet and greet, of maar die wordt kaartje nog? De actie was dat je je kaarten moest delen op Facebook. En dan kon je dus een meet and greet met ons winnen. En je krijgt natuurlijk de gesigneerde EP. Super. Yes. Zonder titel nog. Zonder titel. Ja, Volkert. Willem, dan maakt het alleen goed, maatje, maar die beste Sander. Hè? Want hij zit nou hier op die kagon, het is vet sneu. Dus ik heb even geregeld, dan mooi je nou een drum solo, ja. En de kist die even uit. Nou, neem even mee. Ja, kom maar, man. Neem maar. Oh, kan ik even naar de pianist? Dit is Van Dijk geen straf, denk ik wel. Absoluut net, zeker net. Ik wil alleen nog komen uit de Nederlandse Steinway in Zandse hier stond. Serieus? Serieus? Ja, zeker. Als toevallig tussen ik in of net? Helaas net. Nee, dat is mijn keer mijn krek een beetje te liefst voor. Dus, maar wat een grote droom of net? Ik hoop het al, ja. Als ik zo'n huis krijg, dan gaat het er absoluut niet in. Dan geef ik je weer roer. Wordt een mooi feest? Hartstikke mooi feest. Super mooi feest. Ik kom een protte bekend. Ik kom sowieso een protte meisje. Weer nog een paar kaart met de roer. En het is ook wel hartstikke leuk. En ik ben heel erg nieuwsgierig wat er al een keer gebeurt. Voor u is het al een keer heel spannend, want de meeste roers die we nog hebben, al een keer nij voor u. Dus het is voor u ook even zeggen hoeveel het aan. En ja, het is gewoon heel spannend.
zit er ondertussen even te luisteren naar Sander. Nog een keer, Sander! Nog een keer. Nou, even niet een keer, want wij weer nog praten. Doe maar nog een keer, nog een keer. Even niet een troffeltje. Ja, hier een roffeltje nog. Ja, dames en heren, ik hou me stil. Hier is hij! Morten, neushoorn, dames en heren. De EP-presentatie van Vangerel. Jongens, ik ga hem altijd graag te gast. Blue fris in de kop. En Blue comment. Ik ben Noorwin komen en succes, man. Wie tref je morgen? Zeker weten, onmorgen. Zet de whisky maar klaar. Onmorgen, ja. Whisky? Ja. Ja, oké. Goed zo, goed zo. Na afloop serveren, want anders dan... voorspel ik, nou goed, let maar. Na je week weet ik wel bijzonder. Sowieso een bijzonder verhaal. Esther de Jong is een van de jonge talenten die uit deze professie. Wij had ik de Friesland Pop Award gekregen. Wel leuk, want ze komt uit Dokkum. Ze had van een landelijk label tekenen. Excelsior. En daar hebben ze nogal wat jildstutsen in een prachtig mooie clip. En we gaan nog wel even tijd om die shit te leren. Esther de Jong en haar nieuwe clip. De grond lijkt te bewegen. Kruip dan niet onder mijn huid. Hopen rode beestjes krioelen, ik voel ze op mijn been. Maar ik word alleen maar gek van hun geluid en hun gekruis. Langzaam zinkend in gedachtes, voeten vroeten ver in het zand. Laat mij vrij onder de vlakte. Ik loop dood stil uit de hand. De grond lijkt te bewegen. Kruip dan niet onder mijn huid. Hopen rode beestjes krioelen, ik voel ze op mijn been. Maar ik word alleen maar gek van hun geluid en hun gekruis. En ondergronds zijn er eindeloze gangen. We zakken er nog eens doorheen. En meters diep zit een heel erg groot verlangen dat het barst. En daar ga ik dan heen. De grond lijkt te bewegen. Kruip dan onder mijn huid. Hopen rode beestjes krioelen, ik voel ze op mijn been. Maar ik word alleen maar blij van hun geluid en hun gekruis. En ondergronds zijn er eindeloze gangen. We zakken er nog eens doorheen. En meters diep zit een heel erg groot verlangen dat het barst. En daar ga ik dan heen. En meters diep zit een heel erg groot verlangen dat het barst. En daar ga ik dan heen. Als het ook klaar is bij het werk. Als de beer van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij hoe de nijs van de dij. Werd het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best en was doe ik maar dost. Aansen van Fjouwer Wijstra op wij.
Als timmerman, loodgieter of stucadoor wil je ook wel een keer in de prijzen vallen. Rijd daarom in de nieuwe Peugeot Partner. Die is bekroond tot International Van of the Year. U rijdt hem al vanaf €199 per maand met een financial lease tarief van 0%. Zo pak je toch een mooie prijs. Ontdek de nieuwe Peugeot Partner bij uw Peugeot Professional Center. Of kijk op peugeotprofessional.nl. Voor kleine of grote bedrijven is dit het moment om naar Brother Business Printers te kijken. Voordelig en betrouwbaar, met precies de print- en scanopties die voor jou belangrijk zijn. Bovendien krijg je nu tijdelijk tot €250 cashback. Kijk voor de modellen op brother.nl/cashback of ga naar bol.com. Voor elke business een Brother. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Kom tot en met 8 maart naar de Renault Bedrijfswagendagen. Dan profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €100 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. Tientallen vrachtwagens hebben burgers geëvacueerd uit de Syrische stad Baghouz, het laatste bolwerk van Islamitische Staat. Transport was geregeld door de Syrische democratische strijdkrachten, die worden gesteund door de Verenigde Staten. Een paar duizend Syriërs zijn nog in Baghouz achtergebleven. Mogelijk worden zij ook vandaag nog weggehaald. Er zit ook nog een onbekend aantal IS-strijders in de stad. De Syrische democratische strijdkrachten willen hen pas aanvallen als alle burgers weg zijn. In Eindhoven is een cementvrachtwagen in zijn eigen lading vast komen te staan. Waarschijnlijk is de cementmolen afgebroken. De chauffeur stond stil voor het stoplicht toen hij wat lawaai hoorde en in zijn spiegel de lading cement zag vrijkomen. De wagen staat nu vast in een enorme plas cement die over het wegdek is gestroomd. Een toevallig passerende ambulance heeft de weg afgesloten voor het verkeer. Hulpdiensten en de eigenaar van het bedrijf bekijken hoe ze het cement in Eindhoven weg moeten krijgen. In Zweden is een man van 22 veroordeeld voor diefstal van Zweedse kroonjuwelen uit een kathedraal. Hij moet 4,5 jaar de cel in. De man stal afgelopen zomer op klaarlichte dag 2 kronen en een rijksappel uit de kathedraal van Strängnäs ten westen van Stockholm. De juwelen stammen uit de 17e eeuw en werden gebruikt bij de begrafenis van koning Karel IX en zijn echtgenote koningin Christiana. De waarde van de juwelen wordt op ruim 6 miljoen euro geschat. Een boer uit Tirol moet de nabestaanden van een Duitse vrouw een schadevergoeding van bijna €500.000 betalen. De vrouw van 45 werd door de koeien van de boer aangevallen toen ze haar hond uitliet op een weide in het Pinnisdaal. Ze viel en werd vertrapt. De boer had met borden wel gewaarschuwd voor agressieve koeien, maar die voorzorgsmaatregel vond de rechter onvoldoende. En het weer, droog en af en toe zon, het wordt 10 tot 14 graden. Morgen eerst plaatselijk mist. 's Middags veel zon en ongeveer 13 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is het 12 uur van Noorden in Live. Want we horen met de band Seawolf. Ze staan nou lekker te soundchecken en straks zullen ze dus live spelen. En we doen nog volle meer. Graag dadelijk. Veenstra Busreizen. Al 90 jaar actief in busreizen naar de mooiste plekken in Europa. Bijtochten, seniorenreizen of groepsreizen op maat. Veenstra Busreizen zorgen ervoor dat je met z'n allen genietje kunnen van je reis in een vertrouwde en gezellige omjouwing. De wereld is te mooi om erheen te vliegen. Ga naar www.veenstrareizen.nl. Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Horen is verbinding. De campagne voor beter gehoor geeft voorlichting en roept alle 55-plussers op om jaarlijks een hoortest te doen. Deze wordt verzorgd door Van Bokstel Hoorwinkels. Kijk op campagnevoorbetergehoor.nl. Met Nissan All Inclusive rij je een Nissan Qashqai en Connecta uit voorraad al voor €309 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect Navigatie en Around View Monitor. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep
Het is weer vrede midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Leuk dat ze bij bent. Het 2 uur van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar waren in sferische sferen komen. Hoe zou ik het zeggen? Lekkere gitaargeloeren, Volkert. Ik ben in steun en toeverlaat. Hè? Ja. Dus ik heb even wat is regeld van het beeldje van die. Oh my god. Dus ik hoop dat... Ja, zo op. Ja? Ga weg, ga weg. Is het koud? Is het Ja, koud? het is koud. Ja, ik klap het zien in die camera hoor, jongen. Ja, daarom. Dus Gert die zei, Harry even wat van die eer me Willem. Nou ja, dus ik heb maar wat is hellen, maar het mag net helpen. Dus dan zie ik eens de tek maar uit. Mooie muziek, dat helpt. Op de orde Bill Diek, gewoon een Waardzee, waar s'nachts het licht van de vuurtoer over het land strikt, ontsteert de muziek van Zeewolf. Zo is te lezen op hun site. De jongens, neem je mee naar een mooie analoge opnames. Het is beloofd voor de komende tijd. Maar ja, dat is er nog net. Ik ging je nummer, ze bijvoorbeeld om tot song van het hier bij 3 voor 12. En nou, de studio nog in. Hoe zit het eigenlijk? We zijn bijna klaar. Bijna klaar? Het laatste nummer is gisteravond omgemixt. Serieus? Ja, dat is klaar. Ik viel een diepe zucht hier. Ja, nou, we zijn ook tegelijk bezig met videoclipopname. Met er al even tussen. Ja. Dus, En dan hier nog even spelen. Ja. Ja. Ik vind hem, je maakt je fantastische muziek, al ken ik nog net zo volle noemers van hem. Maar daarom heb ik je me uitgenodigd, want ik ben blij dat je me er binnen in ieder geval. Straks praten we dan wel even. Zullen we eerst even lekker spelen? Prima, doen we. Welke noemers geven we dan? Moonwater. Dames en heren, live in Noorderwind, Sea Wolf!
see the wildest time. Looking down upon a world of change, realizing I've seen the days go by. Of the raging winds, a teenage smile, never seen them shine so bright. Rambling on in the towns of love, seen it all along as time moves on. Wild winds blow, the wild wind blows. Wild winds blow, the wild wind blows. Walking down the streets of doubt, unafraid to meet the liar's lies. Humming sounds of the world's reigns, realizing I've seen the days go by. Of the raging winds, a teenage smile, never seen him shine so bright. Rambling on in the towns of love, seen it all along as time moves on. Oh,
Ja, daar krijg je samen piekenvel van op een vrede middag. Man, Seawolf, fantastisch. Ik wist dat je mooie muziek kan maken, maar het blijkt ook maar weer deze familie in de studio. Dolf, stel even de band voor. Bram, wel bedacht. Joop Visser. Hoe is het ook alweer? Willem. Willem, ja. Willem Bijma. En Jelte was een gastmuzikant van vandaag. Ja, maar dat draait een beetje om Jim Fjouweren. Zijn ze een beetje ontstien of niet? Nou, eigenlijk bij Willem en mij. We komen uit Milano-Kaster. Je zit lekker te knoeien en te prutsen. Op die oude dik, zeg maar. En ja, toen gebeurde het gewoon. Wij hem daadwerkelijk op de Oorbeeldijk? Ja. We zijn ja, machinaal in een hoes daar. Oh, serieus? Ja. Een soort arty... Ja, het zat ze er vroeger hen is de band en dat soort dingen die in. Ja. Ik fiets er regelmatig op mijn racefiets dan. Ik stek wel een oor van een bakje. Ja, nou, is welkom. Hey, 2019, ik luister dat je in mijn EP. Ja. Nou, de laatste opnames dus, maar dan ben ik helemaal klaar. Ja, eindelijk. En dan ben je er ook klaar. Dan ben je er ook echt klaar, man. Ja. Op je nog een bijzondere tape machine ook, hè? Ja, die komt uit de studio San Francisco van Wally Heider. Dat is een redelijk bekend begrip in die buurt. Ja, daar hebben heel bekende artiesten erop genomen. En hoe komt hij op de Oorbeeldijk te lonen? Ja, ik zag hem een keer op eBay en ik denk, dit is hem. En die onderdelen ben ook bij dat ding protten te krijgen. Dus ik denk, dat moet hem worden. Het ultieme analoge geluid. Ja, ja. 4 april, feestje. Ja, groot feest. Ja. Dan moet die EP eindelijk klaar is, maar gepresenteerd worden. Bijzonder plak trouwens, want het is bij Asterix. Maar Asterix had net een vers plak meer, dus je gaat eigenlijk naar theater daar. Ja, voor ons ook nee, maar wel bijzonder. Kom je weer weg? Zeker weten. Ik hoor je hem dromen. Geweldige muziek. Dames en heren, jou een applaus. Seawolf, ja, mooi man. Ik ren nog even naar de bar, want Pieter de Boer wil maar dat de meesten toch een beetje warm maatjes daar staan zo'n. 5 nam. Moest je alle 4 wel? Nee, Dove Hazes even. Oh, oké. En dan na een week of de weken erop weg 5? Ja, zullen we na een week weer komen? Hoeveel acts heim dit keer op iPop? 15. Zo. We hebben Trijwinglien, 4 bekend maken bij die. Ja. En van de week maken een oor bekend zichzelf al bekend. Dus die moeten we ook meenemen. En dan doen we na een week de laatste 5. Te gekke bent dit, hè? Echt hoor. Ja, super. Je mag gewoon Fries praten, laten kist op mooie pijp op Delft. Ja, nou ja, het waarde van die nou, dat vertel ik even. Dat vertel ik na een week. Pieter de Boer, straks over iPod. Regina, de camera werkt. Ja. En ik ga verlengstuk, hè? Ja. Ik vind die mijn naam. Ja, dat vind ik wel mooi. Ik voel me nou nog meer mans. Kijk. We gaan naar het Nice. Daarna ben wij natuurlijk bij het vervolg van Noorderwiel Live. De Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving en 1500 kilo trekgewicht. En met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens een heel jaar gratis. De Mitsubishi Outlander PHEV. De veelzijdigste SUV met groen A-label. Vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Heeft u een stoma of krijgt u binnenkort een stoma? Dan heeft u wellicht vragen. Coloplast heeft een informatieboekje samengesteld over leven met een stoma. Vraag het gratis aan op stomaboekje.nl. Verdubbel je voordeel bij Hyundai. Het kan nog steeds. Extra veel korting En extra veel inruilwaarde. Zo krijg je op de Hyundai Kona nu €1000 korting. En €1000 extra inruilwaarde. Dat is €2000 voordeel. Als dat niet onweerstaanbaar is, kijk op Hyundai.nl. Je vindt ons bij Van Mossel Hyundai Leeuwarden. Coloplast heeft antwoorden op uw vragen over leven met een stoma. Stomaboekje.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Kom tot en met 8 maart naar de Renault Bedrijfswagendagen. Dan profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €100 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl.
Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azenstrog dus, met Noorderwind Live. Met nog een heel soort optredens onder oren van die Old Time Strings Band. Maar nu eerst het Nijs uit de provincie met Simone Scheffer. Een goeiemiddag. Bij een inbraak bij voetbalvereniging Olivia in Noordwouden is de afgelopen nacht een soort skeer onruchten. De dieven hebben het toegangsstek voor het hellen, de meeste verlichting stikken slaan, kabels loslutsen. En ook is er een grote varie eten en drinken voor het hellen, krijgt als een jildbedrag uit de kas. Verder is de berging met materialen vernield en is een aantal machines meenaam. Die weer een inbraak van 2 Jelien krijgt op een ei onskaft. De exacte skeer is nog net bekend. De recherche doet verder onderzoek. Er zijn naar alle gedachten geen camerabeelden om de dieven het systeem uitschakelen heen. Langomlet had ik Dokkum zijn eigen fontein in het rand van Ljouwert Friesland 2018. Onder een van de media werd de ijsfontein van keusner Birte Leenmeijer officieel openen op de markt in Dokkum. Het slag er net om de fontein nog in het culturele haardstad hier te openen, omdat het project technisch een soort problemen hier. De fontein moet zowel in de winter als in de zomer ijs produceren. Verslaghouder Wendy Kennedy die zegelvast even bij het beeld en kwam tot de conclusie dat de fontein langomlet werkt. Hij is echt helemaal bedekt onder het ijs en ik moet zeggen, hij is echt prachtig. Stikken binnen wiet, er binnen echt al stikken, ja, een soort van ijspegels die naar beneden druppen. Ja, echt winterske tafereel. De ijsfontein kost het in totaal zo'n €100.000. De verwachting weer €420.000. Hij valt dus maar liefst €230.000 duurder uit. Turner Epke Zonderland had hem bij de World Cup in Australië als 8e plaatst voor de rekstokfinale. Bij de kwalificaties in Melbourne helle Zonderland net zijn steende een val. Genoeg punten om terug te gaan. De finale van de rekstok vindt takom snijplak. Na de val bij de kwalificatie hier Epke net meer tocht dat er samen terug in zoeken. Ja, toen stond ik al op de groen en toen had ik wel het idee, nou ja, dit is het, nou is het clear. Maar ja, toen ben ik weer opgestapt, heb ik ja, zo moeilijk mogelijk oefening nog uitturnd en dat ging eigenlijk wel heel goed. Ja, en dat toch weer toch krekken nog voor die finale. De ijsziekers in Uslam begint zo stadig gewoon flink te kriebelen. Het boek van Friesco Vogelwachten spruts al de verwachting uit dat het eerste leerpaai dit hier in februari voen worden zal. In 1981 vond Jinke Cuperus van Wurden met het eerste leerpaai van Friesland. Als betoefd ijszieker houdt ze de natuur scherp in de gaten. Maar in tegenstelling naar BFW-voorzitter Rendert Algra loopt ze net dat het eerste leerpaai Joet of dit weekend al voen wordt. Nee, ik net. Ik vind de dagen weer wat te kwart. En het is wat donkerachtig. Het moest een zacht randje wezen. Dan ruim de leerpaai en de zomer uit. Maar nou leuk er nog net in. En dan nog het waar. Dus wat bewolking, maar overal ook een beetje de zinnen erbij. Het is nooit iets waar mijn temperatuur van zo'n 11 of 12 graden. Een zwak ontmatige wind uit het zuidwesten. Letter op joen en in de nacht zak je de temperatuur naar zo'n 12 graden. Het is vrij helder waar en kans op vroegstond groen. In het weekend een soort zinnen. Maandag, dinsdag en woensdag ook weer mooi zinneschien waren. In de nacht een vroegstond groen en dus autoruinskrabje. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. Met Nissan All-Inclusive rij je een Nissan Micra en Connecta al voor €209 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect navigatie met Apple CarPlay en achteruitrijcamera. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove. Zet hem op hè. Hey, weet jij waar de Lotto Jackpot nu op staat? Geen idee. €6,4 miljoen, lees ik hier. Nou, tel uit je winst. Ja, maar dan moet je dus... Wacht even, min die €2 voor het lot. Dus dan heb je... Hoeveel stond hij ook alweer? De jackpot. Ben je er al uit, ja? Ja, nu ben ik het dus weer kwijt. Speel mee met Lotto, want voor €2 kun jij ook miljonair zijn. Laat je lot niet liggen. Lotto, spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust, 18+. Altijd meer babyvoordeel bij Trekpleister. Nu 2 + 1 gratis op heel veel pampersluiers. Snel inslaan dus. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online.
Aankomende zaterdag staat de Lotto-jackpot op 6,4 miljoen euro. Ga naar de winkel of lotto.nl en speel mee. Want voor 2 euro kun jij ook miljonair zijn. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. En natuurlijk nemen we dat Noorderwind live. Er zit een geweldige band op ons te wachten. We komen er zo aan, de Old Time String Band. Fantastisch dat ze er binnen. We binnen Ja, de vier weer van alles. Oh. Ja, je leest al je weer papieren. Administratie. Het Brestival van Dirk. Over Dirk Gering? Ja, daar heeft van de morgen iets over gekregen. Ja. Maar ik heb er ook iets over gekregen op mijn mobiel, op Facebook. En er staat, het evenement Brestival is geannuleerd. Maar Dirk meldde me dat het wordt terug. Dus nou, meld maar even dat er een festival dus is in de Bres. In de Bres, dat zal heel leuk wezen. Maar mensen, als die erheen willen, die maken dat nog wel even zien als het wel of net terug gaat. Het Brestival. Nou, shit. En dan gaat nog in? Ja, het houdt net op. Een Doors. Live tribute to the Doors. Maar die Electric Hall is een van de bands die wij graag altijd uitnodigen in dit programma. Ze komen uit Friesland bij hun trein, maar als hoofdact The Doors. Dat mij duidelijk was een live tribute band to the Doors in Gleesterstaat in Burgum. Je weet het, Keyhole is dicht en dat is verhuizen naar de horekant van de dik daar in Burgum. Onder de Skalstreet. En morgen, zaterdag 23 februari, is daar het concert. Dankjewel, jongen. Ja, alsjeblieft. Ja, goed. We blikken altijd even weer om op het muzikale weekend van de weken ervoor. Verleden weekend hebben we Alain Clark hier in verband met je nieuwe album. Daar geven we even wat van draaien. Mij uit het beeld bij haar in ieder geval de vlog van Regina. Maar dit is Alain Clark. Sunday afternoon, I got nothing to do. Won't you let me sit here, my friend, share some words with you? My feet are on the ground, my head is in the clouds, and you got me wondering what it is you're thinking about. Can we have a conversation? Can we have a heart-to-heart? Old school communication, less than 2 feet apart. Can we have a real connection? Look each other in the eye. So nice to meet you. Hello, how are you? Goodbye. Goodbye. Sunday afternoon, I got nowhere to be. Won't you come and sit here, my friend? Share your thoughts with me. My back is feeling easy. My thoughts are calm and clear. If there's something on your mind, well, I'm all in. So, can we have a conversation? Can we have a heart-to-heart? Old school communication, less than 2 feet apart. And can we have a real connection? Look each other in the eye. So nice to meet you. Hello, how are you? Goodbye. Goodbye. I'll take what comes before me. Our future's written down. Have open arms to strangers and whatever comes around. My love is on the road, my head is in a heart. Sunday afternoon,
Sunday afternoon. Alan Clark van Vlinderwieken, hij ziet je te spelen prachtig. En dat in verband met zijn nieuwe album Sunday Afternoon. Straks ik naar uw volgende muzikale gast, maar eerst even naar iPop. Dat is natuurlijk weer, we halen een aantal naam bekendmaken. Wist je zo de holle welke de vorige keer neemt, had Pieter? Nee. Oké, dan vreekt hij direct net nee. Ik zie je daar eens even. Die rotvragen. Ja. Volker, wist u het? Nee! Ik zie het alleen nog direct. 5 naam, maar ze wisten even 12 aan of 3? Ja, 12. Ja, 12. Ja, Brieke Beck. Oh, leuk. Die maken zelf wel bekend van de week, dus er zijn dat mutter hier even bij. Ja, en die had ik al boekt voor Noorderwien als vooruitblik op de iPod. En dan weer toch heel verrast. Oh, hele vrouw. Oh, Brieke Beck, wat leuk. Hartstikke leuk dat ze weer komen natuurlijk. Nou, het is eigenlijk uw reunieband een beetje mooi. Ah, nee, te gekke naam. Te gek, ja. We zijn blij dat ze weer komen willen. Dus helemaal leuk. En de tweede, dat is Sabera eigenlijk. Ik een beetje een reunieband. Leuk. Oh, nee, 2 jaar niks toen. Daar hebben we hier nog een special maken. Maar die doch eigenlijk 1 of 2 shows per jaar. En nou, die komen graag altijd op iPop. Dat is een dik feest. Dat zeker, absoluut. We hebben 2 goede bands binnen dan wij. Dus, nou ja, Brieke Beck, The Greatest Hits op zijn goed Fries te zeggen. Ja. En Sabera natuurlijk als heerlijke feestband. Kom straks weer bij die Pieter. Ik en de band, die old time string band, die jong trouwens. Maak er even bij zich. Ik ga gelijk even reclame maken. In de IS Pub staat te spelen. Ja, vanavond spelen we bij Paddy in de IS Pub. Ja, de eerste pub. Ja, dan ga je IS drinken en feesten. Nou ja, dat bekijken we achteraf hoe dat gegaan is. Jij heet Nico, maar hoe heet de rest? Nou, dit is Ruud. Ja. Ruud. Shelly. Ton. En Liedewij. En hoe zijn jullie ooit zo bij elkaar gekomen met welk idee? Nou, Ruud is koeienschilder. Hij is kunstschilder. En ooit is er een documentaire over hem gemaakt. En dat moest van muziek voorzien worden. Nou, en toen zijn we eigenlijk een beetje bij elkaar gekomen. Nog niet helemaal in deze formatie, maar dat is wel de oorsprong. Maar grappig, maar speciaal voor die documentaire werd er dus muziek gevraagd. Dat klopt, ja. Ah. Ja. En de Ruud wilde graag ook zijn eigen muziek in zijn eigen documentaire spelen. Oh, dat is een beetje ook nog een beetje eigenwijs ook nog. Ja, dat hoort bij schilders. Hè? Ja, en bij muzikanten toch, of niet? Ja, zeker. Tuurlijk. Het moet eigenwijs zijn, hè? En was het gelijk duidelijk om dit soort muziek te doen? Ja, ik hou niet van hokjes, maar je komt toch een beetje bij Amerikanen, een beetje folk, een beetje de Amerikaanse traditie uit. Hè? Ja, de Amerikaanse folk, dat is precies wat het is. Ja, het is niet precies bluegrass, het is niet precies oldtime, het is niet precies... Wij vinden het leuk om die dingen een beetje te mixen met elkaar. Met een West-Fries sausje, of niet? Nou, het gaat wel allemaal in het Engels. Ja. Nee, we doen niets in het Nederlands. Laat staan in het West-Fries. Hartstikke mooi. Praat straks verder. Ik wil je uitnodigen om het eerste nummer te gaan spelen. Hoe heet het? Clark Old Hen. Oké, live in Noorderwien! I got a hen, just a good old hen. She lays eggs for the railroad men. Sometimes 8 and sometimes 10. That's enough for the railroad men. Well, a cluck-o hen, cluck and sing. Ain't seen an egg since late last spring. Cluck-o hen, cluck and squall. Ain't seen an egg since late last fall. Woo! Gonna tell you, and I'm gonna sell you, and I'm gonna tell you, and I'm gonna sell you. Well, cluck hen, cluck and sing, ain't seen an egg since late last spring. Cluck hen, cluck and squall, ain't seen an egg since late last fall. Woo! Chicken gone down in a cornfield picking up the corn. Hen, where's your chicken gone? Down in a cornfield picking up the corn. Cluck and sing, ain't seen an egg since late last spring. Cluck and squall, ain't seen an egg since late last fall. Woo!
Geweldig. Heerlijke muziek om in de studio te hebben. Jong, dus in de Ierse pub. Zijn jullie vaak op pad? Hoe is het elk weekend spelen? Nee, een paar keer per maand hadden we afgesproken. Waar kom jij vandaan? Ja, oh. Hoor je een accent? Ik kom uit Californië. Ken je Merle Haggard? Ja. Oké, ja, een beetje dat gebied. Hij is buurman. Speelt je ook al in dit soort groepen hiervoor? Ik heb eigenlijk met de paplabel... Mijn oma speelde in een honky-tonk. En mijn moeder is ook muzikant. Ik ben opgegroeid met klassiek. Want zij dachten, ja, dat honky-tonk, dat Amerikaan is niks. En toen ik naar Nederland kwam, kreeg ik zo'n heimwee naar Amerikaanse muziek. Dus ben ik Amerikaanse muziek weer gaan. Moet dit een zegen zijn, zo'n groep? Ja, tuurlijk. Leuke mensen uit West-Friesland. Ja, hartstikke leuk. Komen jullie vaak bij elkaar, oefenen, dat soort dingen? Ja, wel met regelmaat toch. Maar niet heel zo dat we bij elkaar de deur plat lopen. Nee, maar ik denk wel dat het veel oefening nodig heeft om met elkaar in een soort... Deze muziek is heel erg op ritme en op een soort van soul is niet letterlijk, maar een soort gevoel te komen. Hè? Ja, maar je moet ook weer oppassen dat je het niet als het een soort repeterend iets wordt. Hè? Je moet je gevoel erin leggen, dus je moet ook goed naar elkaar luisteren. En niet te routineus. Precies. Het moet een beetje, het is een soort gesprek dat je voert met elkaar. Hè? Zo zie ik dat. En dan moet je naar elkaar luisteren. Dus, prachtige banjo trouwens. Dankjewel. Ja, mooi ding. Is dit een speciale? Of, dit is een heel speciaal. Is dat Aida? Ida is het. Of Ida? Japans. Japans? Hij is Japans. Echt super Japan. En Japans maakt tegenwoordig geweldige whisky, maar de banjo's die pikken ze ook al af dus. Ja, maar dit is eentje uit 1974. Oké. Dus hij is al op leeftijd. Old school. Ja. Waarom deze? Of toevallig tegenaan gelopen? Grappig, ik heb hem geruild voor een schilderij. Serieus? Ja. Een koeienschilderij? Ja, zo is het. Wat voor koeien schilder je trouwens? Ja, voornamelijk koeien met horens. Maar ook roodbont, zwartbont. Nou ja, maar je bent in Friesland hier en je hebt hier ook schilders die inderdaad bijvoorbeeld voor het stamboek en voor de eigenaren. Heel veel schilders heel veel koeien worden wel vereeuwigd. Fries roodbont heb ik ook geschilderd. Ja, precies. In Friesland. Ja, in Aalst was dat. Bij Beerda, bij familie Beerda. Maar die hebben een Fries roodbont stal, zeg maar. Mooi man. Vanavond de Ierse pub. Is dat gewoon lekker gaan staan en we zien wel? Of hebben jullie net zo bijvoorbeeld meeste popbands een vaste setlijst die je dan afwerkt? Nou, kijk, we hebben een programma eigenlijk voor luisterpubliek. Ja. En zoals vanavond doen we ook wel wat meer dingen wat bij de kroeg past. Ja, precies. Ja. En dit weekend staat eigenlijk ook een beetje in het teken van onze nieuwe cd. Vertel. Nou, we hebben morgen komt onze nieuwe cd uit. Morgen al? Ja, die komt morgen uit. Ja. En we hebben morgen en overmorgen hebben we ook cd-presentaties. Dus dit vanmiddag en vanavond in Leeuwarden, dat is een hele mooie aanloper naartoe. Voor de mensen die de beeld behaar, ik zal het van de radio ook even lezen. Prachtig mooie cd. Die is van jou? Die schilder? Nee, dat is een rekening. Oh, dat mag niet. Nee. Ik doe alleen maar koeien. Oh ja. Nee, wil ik wel even zeggen, Liedewij heeft dit keer de hoes gemaakt. Hoi Liedewij, kom zo bij. Je had een prachtig uit in ieder geval. Pretty Little Horses. Ja, daar kun je goede foto's en goede schilderijen bij maken. Alles kan natuurlijk, maar we hebben dit keer toch voor paarden gekozen. Ik zie 8 nummers, een beetje EP-achtig dus. Zoiets, een grote EP, zullen we maar zeggen. Waar presenteren jullie? Morgenavond in het Pakkenhuis in Hoorn. Okay. In een theatertje. En dan zondagmiddag gaan we met een select gezelschap, hebben we een boot gehuurd. En dan gaan we vanuit de haven van Hoorn gaan we varen. Ja. En dan gaan we voor anker en dan in het ruim geven we een optreden. Top. Jong, in de Ierse pub, dames en heren. En we krijgen nog 12 nummers van hun. Welke trouwens? Nou, we beginnen met Pretty Little Horses. Ja. En het nummer daarna, dat is Old Man at the Mill. The Old Time String Band live in Noorderveen. Hush-a-bye, don't you cry. Go to sleep, you little baby. When you wake, you shall have all the pretty little horses, black and bay, dapple and gray, all the pretty little horses. Way down yonder in the meadow, there's a poor wee little lammy. Birds and flies picking at his eyes. Poor little lammy crying, Mammy. Hush-a-bye.
you, little baby. When you wake, you shall have all the pretty little horses, black and bay, dappled and gray, all the pretty little horses. Hush-a-bye, don't you cry. Go to sleep, you little baby. When you wake, you shall have all the pretty little horses. Bij een banjo moeten we wel eens een zogenaamde capo opgezet worden, een klem. Zodat je in allerlei heel makkelijk in verschillende stemmingen kunt spelen. Zo. Ruud moet even een capo op zijn banjo zetten. Eraf halen zelfs. Ja, dat kan ook nog, eraf halen. Oh, dat vind ik wel goed. Ja, hij zit hier. We zouden doorspelen, maar soms heb je dat met live muziek en een live show. Dat hoort erbij, die Old-Time String Band, de Glitter Magazine. Morgen dus de presentatie. Is het voornamelijk het noorden of toch wel heel Nederland dat jullie spelen? Of is dat nog wat in opbouw allemaal? Nou, we spelen in principe wel in het hele land. Ja. 23 maart in Hislum. Ja, 23 maart in Hislum. Ja. Jesslum. Jesslum. Ja, dat is dan net een verschil, hè? West-Friesland of gewoon Friesland. Ja. Dus daar spelen we. Dus binnenkort zijn we weer in Friesland te zien en te horen. Maar we spelen in principe door het hele land. Maar 75% in Noord-Holland. Ja, dat wel. Ik loop nog even naar de andere kant. Want er staat die dame, die had de vakkant van de cd maken. Nou, daar kunnen we eigenlijk mooi mee praten. Ben jij net zoals hem altijd bezig met alleen maar paarden aan het schilderen en het tekenen? Nee. Ik schilder zoveel verschillende dingen. Ik illustreer en ik maak schilderijen. Ja. En lag deze nog, de voorkant van de cd, of heb je hem speciaal voor de cd gemaakt? Ik heb hem speciaal voor de cd gemaakt. Ja. Grappig, hè? En alles met de hand gedaan en dan later digitaal ingescand en bewerkt. En zo. Ja, dat hoort er dan ook allemaal bij. Ja. Is dit een tekening? Is dit een schilderij? Hoe moet ik het noemen? Schilderwerk is het. Echt schilderen? Ja. Wat gebruik je meestal? Olieverf, dat soort dingen? Olieverf, dat droogt zo langzaam. Ik gebruik al acryl. Dat duurt je te lang, hè? Dat duurt me te lang, ja. Hartstikke mooi. Heb je wel eens vaker een cd hoezig gemaakt? Ja, voor mijn broer. Die is toevallig ook muzikant. En die heeft ook een band gehad, Triangulum. En ook voor geïllustreerd. Hartstikke mooi. Nou, ziet er prachtig uit. De reis cd dus van The Old Time String Band. Zit er snaar eraan? Ja, hallo, we zijn klaar. Ready. Live in Ademien! Same old man, same brand new. The mill turns around on its own free will. Where the other in a sack. Take a step forward and it just fall back. Down sat an old and he sat all quiet. A lonesome day and a lonesome night.
sitting down the mill turns around of his own free will. Hands in a hopper and the other in a sack. Later stepped forward and just fell back. Three young men sitting in the middle, the mill turns around of his own free will. Hands in a hopper and the other in a sack. Later stepped forward and just fell back. The Old Time String Band binnen mij Sinald. Bloeien nog even in Friesland, want ze gaan in Ljouwert, of bloeien in Ljouwert, maar ik ook zeggen naar de Ierse pub daar. En gewoon lekker feestje vieren. Wat moet dit toch lekker zijn, zo even spelen. Heerlijk, heerlijk. Op de vrijdagmiddag, ja. Wil je nou nog meer? Succes morgen met de CD-presentatie. Graag gedaan. Ja. Tot de volgende keer, zullen we het zo doen? Ja, is goed. You got a deal. Ik hoor hem nog even omheen, dames en heren. De CD. Is hij officieel nu ook verkrijgbaar trouwens? Morgen. Morgen ook? Alles morgen? Morgen. Ook digitaal? Morgen. Je mag nog even watchen dus. Maar morgen is hij dus te verkrijgen. Pretty Little Horses. Dank jullie wel. Tot de volgende keer. Hartstikke mooi. Ja, het is hartstikke vier. Het Nijs, Volker. Ja, eerder dan Nijs. Hast. Nou, ik ben benijd. Hast hij een column gekleerd? Ja, zal ik hem erbij pakken? Ja, straks. Oh, aast. Cliffhanger. Ja. Ja. Nee, is nice. Pieter de Boer had nog een paar iPhone. Wat is er nou al? Nee, ik kan straks blijven. Ja, straks, ja. Ivo, doe nog een Nijs. Ja, nooit fjouwen. Ja. Je zit al je jonge band, maar ik... Oh, creonties, prachtig. Jazeker. Als die klomp me altijd doen, net. Nou ja, vaak al. Dan kom je hem bij? Nee, keer. Nee, keer? Ja. En je bent bij Volkert mee, denk ik, of net? Ja, voor het toneel. Nou, je moet aan het maar even uitlezen. We hadden aan het druk. We gaan koorheren te gast. 4 dames. Vooral die oer de vlier. Dat wordt hartstikke leuk. Lotte Schuiling zit nog optreden. En Ancora. Graag dadelijk. Joen bij Omroep Friesland op de radio. Casa Enema. Maar Erik Enema. En ik jong lid, ik werd de mooiste muziek in Friesland jaren. Dat ken heel vergeten pareltjes van de Friese Bries, die hebben 80 verzen. Maar ik opnames van nagelnijen Friese bands en artiesten. Soms stevig, soms apart, maar altijd nieuwsgierig. En vaak verzoen van een mooi verhaal. De Friese muziek stiert als een koers. Casa Enema. Joen van Zon ontachten. Nou, wij erop bij. Bij Omroep Friesland. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de weekend een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. De Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4wielaandrijving en 1500 kilo trekgewicht. En met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens een heel jaar gratis. De Mitsubishi Outlander PHEV. De veelzijdigste SUV met groen A-label. Vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Snijn in Bureau de Vries. Oergang van drukte naar stilte, van boeten naar binnen en van je holle naar je het. Predikante Tjitske Hiemstra van de doopsgezinde gemeente in Ljouwert schreef een boekje over de oergang, een hoes van stilte. Dus ik moest eerst nog een hele innerlijke waai gaan, voor ik dit uiterlijk in de wereld zetten kon. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Kom tot en met 8 maart naar de Renault Bedrijfswagendagen. Dan profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €100 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. 3 uur, Freddy van Tijn met het NOS-journaal. De Islamitische Hogeschool in Rotterdam gaat dinsdag definitief dicht. Er was volgens de curator geen andere oplossing. Door het faillissement van de stichting erachter staan 750 studenten en 25 docenten op straat.
Docenten hadden het faillissement aangevraagd, omdat ze al maanden niet betaald hadden gekregen. Een enkeling had zelfs al een jaar geen salaris ontvangen, schrijft RTV Rijnmond. Doordat ze het studiejaar niet kunnen afmaken, lopen de studenten in Nederland en op 4 locaties in het buitenland een jaar studievertraging op. Minister Grapperhaus vindt dat er tot op zekere hoogte kan worden onderhandeld over de hoogte van de straf met een verdachte die bekent. Dat kan soms een doorbraak betekenen in een moeizaam strafproces, zegt de minister. Gisteren sprak topman Van den Burg van het Openbaar Ministerie over zulke afspraken op een congres. Grapperhaus tekent wel aan dat hij niet elke zaak geschikt acht voor onderhandeling over de strafmaat. Vandaag zijn opnieuw burgers geëvacueerd uit de Syrische stad Baghouz. Dat is het laatste bolwerk van Islamitische Staat. Een paar duizend Syriërs zijn achtergebleven. Het transport met tientallen vrachtwagens was geregeld door de Syrische democratische strijdkrachten. Die worden gesteund door de Verenigde Staten. Er zit ook nog een onbekend aantal IS-strijders in de stad. Mogelijk worden nog meer burgers geëvacueerd. De Syrische democratische strijdkrachten willen IS daar pas aanvallen als alle burgers weg zijn. Een boer uit Tirol moet de nabestaanden van een Duitse vrouw een schadevergoeding betalen van bijna €500.000. De vrouw werd door de koeien van de boer aangevallen toen ze haar hond uitliet op een wei in het Pinisdal. Ze viel en ze werd vertrapt. De boer had met borden wel gewaarschuwd voor agressieve koeien, maar die voorzorgsmaatregel vond de rechter onvoldoende. Het weer droog, af en toe zon en 10 tot 14 graden. Morgen plaatselijk mist eerst en dan 's middags grotendeels zonnig en maxima ongeveer 13 graden. Dit was het NOS Journaal. Nog 1 uur te keer bij Noorderwind Live. Als ze het koor vooral je oer de vlier. Ze ha Lotte Schuiling zult je optreden met haar gitaar. En Ancora, ze zijn nog onderwijs. Maar ze komen straks in de studio om hun laatste plaatwerk te promoten. Dit alles nog vol meer. Graag gedaan, Alex. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en brengservice. 06 21 38 68 51. Als timmerman, loodgieter of stucadoor wil je ook wel een keer in de prijzen vallen. Rijd daarom in de nieuwe Peugeot Partner. Die is bekroond tot International Van of the Year. U rijdt hem al vanaf €199 per maand met een financial lease tarief van 0%. Zo pak je toch een mooie prijs. Ontdek de nieuwe Peugeot Partner bij uw Peugeot Professional Center of kijk op peugeotprofessional.nl. Altijd meer babyvoordeel bij Trekpleister. Nu 2 plus 1 gratis op heel veel pampersluiers. Snel inslaan dus. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Stel dir eens voor, die laatste restplak midden in de natuur, onder een beam of aan de waterkant. Dat kan op Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en op Natuurbegraafplak Bremer Wildernis in Zondel. Dan kiest er zelfs die eigen plak uit. Op het mooiste restplak in Noord-Nederland. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Het is weer vrede midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uren alweer van het muzikale dwarsvlei van Friesland. We hebben echt druk ha. We gaan nog een mooie column van Volker te Goer, maar die had ik wel al je jeugd benoemd. Dat had wij met toneel te krijgen. Regina Rintje bij een camera, maar die had een dichtbundel mee. Daar mogen we nog wijdwijdig goed praten. Ik had je fantastische mensen achter de bar. Die had smoor er ook van een beetje, maar die maar waren ze ook nog even zien leren. Want die had zich geweldig mooi omgekleed. Dat show je net op de radio, maar Leeuw mij, dat is haar. Zeg ik al je lekkere ding mee nam. Maar ja, Pieter de Boer die hing het hier ook al de hele tijd om. Had zelfs een jas uit, dames en heren. Dat is wat. Ja, het maakt allemaal warm, man. En als Pieter de jas uit doet, dan weet je, dan komt er wat. Ja, dan komen we er weer aan. Wij hier in Saberen, we hier in Briekenbeek. We krijgen de doellezen. Ah. Ja, die moet natuurlijk aanwezig wezen. Ja. Gerber van Dekken. Leuk. En de Beatles in het Friesk. De Beatles in het Fries? Ja.
En waar gaat het dit keer uitvieren? De Beatles Sessions. Ja. Oh, dat is leuk. Ja, nou ja, die jongens die zijn al leuk aan tour en we gingen ervoor hier ook een beetje aan. En we zeiden, nou, dan doen we dat tak op hier. Ja. Dus dat is dit hier. En we zijn benieuwd hoe ze de ding vertalen. Ja, ik kan me voorstellen. Nou ja, de Beatles, en leuk is dat de jeugd, dat is een jonge generatie, direct wel wat oppikt. Hè? Ja, nou ja, die jongens die ben wel bekend met het festival. Zij hebben mij al een paar keer geholpen. Ja, zij groeit dat een beetje. Ik ben muzikant en god, een beetje een keer staan. Nou, dan regel je dat. It's a small world. Ja, precies. Goed jongen, Smeren, Brikkenbeck, het wordt hartstikke leuk. iPop, met een harkzankje seel erbij. Ja, die is er weer. Dus daar komt Gerber te staan. En we hebben vorige week uit zo'n optie, hier ben ik 14. Maar daar komen 4 weken in staan. Dus een lieds mogelijk. Er stilt in je band in. En voor de rest is het wat en. Leuk man. Ja, zin in. Ja, ik kan me voorstellen. Goed, Volkert. We zijn even aan het soundchecken. Eerst even dat toneelstuk, wat moet dat precies inhouden? Nou, wat het precies inhoudt, dat kan die bijna zo mooi vertellen. Maar de toneelvereniging van Eigen die brengt altijd een beetje rond deze tijd een toneelstuk op de planken. Een kleurt, een één acter enzovoort. Nou, en dat wil we toch proberen wat jeugd erbij te krijgen. Want ja, jeugd, het de toekomst. En toen hebben ze mij gevraagd van, hey, wat kunnen we doen? Nou, toen ben we begonnen met spellessen. En dan kon iedereen zich voor melden. Nou, dan kun je eens even zien van, goh, vinden we dat leuk, theater? Hebben we daar wat mooi? En als de band het leuk vond, dan mochten ze na de spellessen zeggen van, dan gaan wij ontwerpen voor een echt stuk. Iedereen die wil mooi man, dus dat was superleuk. En heb een script bewerken. En we zijn al een paar maanden druk aan het repeteren elke tonsdag. En het is hartstikke. Ik zal straks vragen hoe het met hun is. Ik ren even terug naar Piet Braam. Piet Braam is de man waar ik regelmatig koren mij organiseer hier in deze studio. Maar ik altijd lokaal vocaal. Dus hoe wie het? Ja. Hoe wie het in het Natuurmuseum? Geweldig. Er weer een 1200 mensen. Wow. Ja, dat is heel geweldig. En het is fantastisch slaghalen. Ja. Het korenleven leeft nou ja, nog steeds. Hè? Jazeker. Ja. En het groeit nog steeds. Ja, toch maar. Ja, nee. Nou, ik wil even de breigen naar de dames die daar staan. Ah ja, die hebben echt bij u gezongen. En ik dacht dat is een heel mooi kwartet om even hier te wijzen. Vooral die de Vlier. Vooral die de Vlier. Maar mag we nog iets bijzonders weten van ze? Ik ga er even heen. Ja, ik ga er maar in. Ja, goed. Er wordt even stemd. Ben je stem? Ja, stem. Hoi, hoe is het? Rinske. Teddy. Vakje. Roitske. En ik ga even op je Google, maar volgens mij zong je hem al vrij lang met je al, of net? Ja, al meer dan zie je niet. Ja, dat dacht ik al. Ja. Ik kwam niet zo'n aankondigingen van je zin. Ik verrek, dat is zo'n 8 jaar van Lino. Ja, zeker. Altijd in deze keerstalling? Ja. En met welk idee begon? Nou, kijk, dat is het leuke. Ik was er wel echt ietsje later bij. Ja. Dus het idee... Sorry. Ik ben. Ja. Nou, het idee wie om in het Fries te zongen. Dat vonden we eigenlijk het leukste. En dat Ruitske en ik betocht. Ja. Maar ja, dan moet de uitviering nog komen, hè? Ja, zeker. Ja. Want binnen het bestaande Friestalige oerzettings van bepaalde noemers, of moest je hem dat zelf nog doen? Nee, we hebben alles zelfs oorzetten. Serieus? Ja, zij had het meeste dingen, ja? Wow. Ja. Bul voor werk. Dat is zeker een soort werk, maar wel heel leuk. Ja. Maar ik ben net de enige, ja. Rinske had ik dingen skreun en Ruitske. Teddy wat minder, want die denkt dat ze geen Fries kent, maar dat valt best een beetje mee. Ja. Nee, maar ik zou niet even plegen. Bul voor werk, bij benadering, hoeveel noemers hij net oerzet dan? Nou, een stuk of 15 of zo, denk ik wel. Wel meer, denk ik. Ik denk wel 24. Ja, echt wel. Ja. Noemers die hem mooi vinden of noemers die hem heel erg geschikt vonden voor het koor? Beide, denk ik. Een beetje combinatie. Ja, wel een combinatie, ja. Het mooiste weer natuurlijk dat het versjes binnen die wel een beetje op uw leven slaan, hoor. Dat is het leukste, ja. Recht uit het hart. Ach man. Recht uit het hart, zo. Wat wil je meeste noemen? Giet er werkelijk weer. En dat is? Does She Really Going Out With Him? Oh, van Joe Jackson! Ja! Hier een 80, leuk! Wat doe je toen nou? Mag dat ding net in de eer tonen? Ja, dat mag me net al uit. Oh, sorry! Vrouw de Vleer! Sjorg, der geht die Käse
ze vindt maar wat rint en nijst hem der. Efter mir zag ik haar, mijn god, wat had er bij het uit. Zo ga ik je der je te leren die ik je iets hij is nog trouw te verrelen, straks wat is mis zijn. Giet er werkelijk wie mijn haar op stap? Giet er wie mijn haar naar huis vannacht? Giet er werkelijk wie mijn haar op stap? Als mijn heren net liegen, dan giet het hier als op een kop verkeerd. Vannacht stap ik zo feest, stond ik erbij wel van. De spiegel laat het mij daar en jou bij een goed Zo ga je der, ja, daar rint de machine naar je gang. Hoe kinderen gaan ook kiezen als er mij je krijgen. Giet er werkelijk wie mijn haar op stap? Giet er wie mijn haar naar huis vannacht? Giet er werkelijk wie mijn haar op stap? Als mijn heren net liegen, dan giet het hier als op een kop verkeerd. Maar als je dit je koer, dan wie zijn en ook net 4 van want ik ga me nog. Ja, op jou, snij in handen van je maar. Ik werd gemeen, het is nou die. Ik werd zeggen meer. Giet er werkelijk wie mijn haar op stap? Giet er wie mijn haar naar huis vannacht? Giet er werkelijk wie mijn haar op stap? Als mijn heren en liegen, dan giet het hier als op een kop verkeerd. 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 Giet het op een kop verkeerd. Prachtig, vooral jullie vriend. Kom maar alsjeblieft bij je. Doe het in. Net groeien. Net bewegen. Want ik eerst naar Regine daar. Want het begin van de middag hier, Regine al even het verhaal. Nou ja, ze is het zelf nog maar even in het kwart. Jan Ketelaar, hè? En de Potsvermakkerij en de Ierpendij. Die het elke laatste zaterdag in de maand in Drachten. De kist dus beziekjes in werkplak. Waar hij ook die grote beelden maken had in de oude sluisfabriek. En ja, ik heb wel een heel mooi contact met hem. Het is een zeer bijzonder man. Had een hele protte dien, oude Ronnieren. Maar komt ook ergens waar je dat zei van ja, respect. Ga met jullie zijn komen. Ja, ik hier me kan skillen van. Ik weer van de weekend bij me op koffie. Dan kom ik altijd even in zijn cave. Want in Nederland lassen heb ik iets maar zo'n 4 woorden. Als het niet er is. En dan gaat er een stukje lasten. En dan gaat er weer een stukje sliepen. En dan gaat er weer even lasten. Dus, maar ik dacht, misschien is het wel leuk dat ik dan even een gedicht van hem vat. Dat is een bundel mee. Is dat een nieuwe bundel, oude bundel? Deze bundel is, dit is zijn eerste bundel. Okay. Maar even om te gaan wat een man van man is, denk ik, dit is wel een heel leuk, gezellig gedicht. We willen erin jaren. Oké, daar komt hij. Als we nou voor de gezelligheid, gewoon om te proberen, voor de gezelligheid bombarderen. Met marsen, chocoladeletters en dan een leger sturen van mariorettes met patat met mayonaise of maatschappelijk werkers met spekjes of tandartsen of eerst bombarderen met stront en dan graszaad afgeblust met water of broodjes kaas, gebakjes, wilde wieven die dat willen. Dat kost misschien wel wat, maar stel je voor. Of met zangzaad, of zakgeld, dollars, euro's. Gewoon om te proberen. Bombarderen met geiten aan parachutes. Of zaad van Afrikaantjes. Hennep, kleverig kruiskruid, madeliefjes of donzen dekbedden, jonge droompjes.
Zoute pinda's, dat is ook niet smerig en misschien ook minder duur. Met zware klei en water een stuk woestijn bedonderen. Of Afrikaanse moppenblaadjes, scheurkalenders, muizenvallen, bamiballen, vieze boekjes, ijslollies of lijm. Of met lijm, voor harten of monden. Als dat gedonder maar ophoudt. Als we aan zijn tijd hebben, nog een van Regina uit de bundel. Ik geef weer naar de dames. De eerste noemer klonk wel, dus ik wil daar ook nog wel in hebben. Nou, dat mag. Je bent van positie weer. Ja. Een hele onloot dus. Ja. Ik ben nou de hege stemmers. Hij weer de leeg. Nee, dat is waar. Nou, something completely different. Ja, we zongen nou dol. Live? In orde win? Ja, game gong. Doe maar. Ik roep mij in die trui en snuif die op in mij. Zo warm en zo vertrouwd, ik viel niet dicht bij die. Als wij te jaren binnen, vangt zo mij maar in heren. Zo sluist er op in kersen, door rekkers mij in mijn het. En ik viel me sterk en ik viel me vrij. Wilst ik altijd bang wie altijd om is. Maar bij die is doos liet ik alles los. Het komt terug uit mijn het wat ik zie. Want do jouwst mij mezelf wederom. Bij die wil ik wezen nou en langer nog. En ik wil het wel zien die season, maar er ben geen woorden voor. Want wij jaren bij elkaar. Heb ik het soms te zwier, do brengt mij naar je jacht. Die armen om mij heen, als mij de echte inbracht. En ik viel me sterk en ik viel me vrij. Wilst ik altijd bang wie altijd onwist. Maar bij die is doos liet ik alles los. Het komt terug uit mijn het wat ik zie. Want do jouwst mij mezelf wederom. Bij die wil ik wezen nou en langer nog. En ik wil het wel zien die season, maar er ben geen woorden voor. Want wij jaren bij elkaar. Want wij jaren bij elkaar. Ik kom zo bij hem. Vooral Joede Vlier. Prachtig koor. Meisje voor jou en een mooi a cappella. Klinkt mooi, hè? Ja, prachtig. Heel mooi. We gingen van de week even wat app-contact. En toen zei ze, misschien is het wel leuk als ze even een leuke column doch. Dus best ontschreeuwen was leuk, hè? Ja, dus hij is heeft ook het door eens even wat. Nou, ik zei prima, dan ging ik daar dus even nog nooit denken. Dat verklapt me dat het sapbord gaat, hoor. Nee, maar dan krijg je mensen en dan kijk je achter de schermen. Ja, maar zo, het is keihard. Het is showbusiness, jongen. Op televisie ligt het daar, is zo leuk. Ja, door zijn haar natuurlijk ook. Hoi. Nou, mooie column. Ja, komt ie, jongen. Ja. Oh, nou, dankjewel, Willem. Komend weekend is het weer variër. Het aanroende weekend mochten wij mensen echt al van het variër genieten. En daarom, aanroende snijden, zitten de terrassen bom en bomvol. Alles onder het mom. Het is zonde om binnen te zetten. Daarom in de omkreten van Burgum gong al aardig wat barbecues op Juntiet on. En doet het vlees haast geer weer, knapte er een ventiel in de stjonkfabriek van Burgum. Een kadaverlucht, luts om de omkreten heen
En het vlees op de barbecues waar fot door die lucht gelijk, verkeerd en bedoon. Want deze geur wie namelijk net te hutje. Er kwamen heel wat meldingen bij de instanties binnen van mislukte barbecues. De zonaak wordt verkeerde vlees best ophellen, maar ze kon beter dat ventiel weer even dichtdraaien. Voor sommige mensen is dus het begin van de maaltijd fort bedoen. Doet de stank verholpen hier, konden wij weer naar de maaltijd zien. Wilst heel Nederland nog hopend en verlangend naar een halve stedentocht, zeggen wij Fries nog weer uit naar het eerste leerpaai. Dat zo'n even berekeningen, wetenschappelijke onderzoeken, volg- en telprogramma zonder hand van waarkaarten, statistieken en peilingen van vorig jaar, mooie spoedinlastenvergaderingen in vogelwachtboen, die meningen en waarnemingen op tafel lezen en tot de conclusie komen dat de invloed van de temperatuur op de lippen en op de oerlevingskans van de aaien en de pieken, en ja, uit die conclusie kwam dan uit hoe de laatste 100 jaar de lip altijd zijn aaien luidt als er een bepaald getal bereikt is qua optelde temperatuur over de periode daarvoor. Dat gaat over de periode in februari om te duiden dat de gemiddelde temperatuur op telsom op 120 stiet. En dat is dus nou vreet het geval kwartom zijn. Neffens rendert algra is het leerste leepaai van een man om kwartier uit zijn lijn. Nou de vraag, waar vindt hem? Terwijl heel Friesland nou de leers nog een docht en het veld in draaft, wil ik heel graag naar wat zeggen hoe de wolf. Ja, ze zit heel tevreden op de Veluwe. Aroen is die week bij een lezing over wolven in Nederland. Een geweldig mooi en leerzaam verhaal jet. En ik denk dat er een voorstelling over de wolf moet zien gingen. Maar goed, in elk geval vanuit het jaar 2000 spande het erom. De wolf wie in Duitsland en Koersa naar Nederland te komen. Pas in 2015 waren we voor het eerst in ons land een jongen en Aroen hier in 2018 volle vaker en echt dicht bij Friesland. Skiep waren het slachtoffer, de boeren boos, faunabeheerders blied en de media waren gek. Elke dag ontnota stiet de wolf maar de kop in de kranten. Wij hebben dus te krijgen met een nieuwe bekende Nederlander. Nou op naar de eerste roedelwolven, dus Willem. Als het aanstroot de bos fietst, maar die mountainbike, dan mag het net bij roepen, maar vooral slinger! Dankjewel. Volgende, dames en heren. Ja, mooi verhaal. Dankjewel, jongen. Alsjeblieft. Diepe buiging. Met respect. Ik ging weer naar de verhaalje. Puur toeval dat je me in blauw bent, denk ik. Nee? Ja, zeker. Ja, hè? Dat wil je net operaten. Nee, dat wil je net operaten. Nee. De bedrijfsklein of net? Ja, we werken bij Vrouw de Vlier. Ja, mooi dan. Oefen je hem vaak binnen een protten met dwaande? Is dit zo'n hobby die op een gegeven moment thuis toch wat irritaties leidt of valt het daar? Nou, het gaat nooit al aan. Ja, hè? Maar Het is redelijk in balans. Ja, we hebben soms wel eens een keer van, oké, wat, is het nog leuk? Ja. Maar dat we deze jongen en we hebben eens een optreden, dan denk ik, we gaan lekker terug. Ja, het is ook de passies, jongen, dus. Ja, zeker. Ja, daar gaan we protten weer om. En gezellig met je vrouw. Zeker. Ja, heel leuk. Dat vind ik mooi. De beste bij zitten, dus wie kan je weer een noemen? Dit had een speciaal verhaal? Ja, dat hoor je dan wel. Oké. Ja, het wordt vanzelf duidelijk. Oké. Hoe heet het? Gloeien. Pa pa da da da, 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 pa pa da da da. We rieden in die wijn, pa da da da. Door 60 radio staat, pa da da da. Van stichten naar mij taal, pa da da da. Ik zis over, pa da da da. Ik zis nee, ik wil net, maar ik viel daar naartoe heen. Want als die lippen mij rijtje, dan gloei ik. Met dat bij jou, we stoppen voor minder. Door zij stik nou blauwe. Ik zie daar ben ik net echt voor. Ik zie in mij die net laaien. Maar ik vier er naartoe. Want als die lippen mij rijtje, dan bloed.
Dat is mijn macht van het begin. Gevoel zo sterk dat ik mijzelf net meer ben. Mijn head wat boos, ik viel mijn idioot. Ja, die tuten ben niet, maar mijn head bloedt koud. Ik ken het net, stil was blauwe jong. Het maakte mij slap, let mij alleen en om. Mijn verstand zei stop, ik wil het net. Maar mijn liefde, dat dit rol, let mij alleen en om. Ik wil mij nog keren, was blauwe jong. Maar ik viel dit, let mij alleen en om. Want als die lippen mij rijtje, dan bloei ik. Want als die lippen mij rijtje, dan bloei ik. Lippen niet bloeien, liet maar dan het bloeien. Ik wil best net stapjes nou bloeien. Rijtje mij aan en bloeien. Rijtje mij aan en liet mij bloeien. Breng mij thuis. Wauw. Ja, dit is jongen. Mijn passie. Prachtig. Vooral hier over de vlier. Dames, dankjewel. Is er iets van een site of een Facebookpagina wat dan ook mensen denken, wij willen hier maar eens even uitnodigen voor een mooi optreden? We hebben wel een e-mailadres, maar we doen net op Facebook. Nee. Vrouwlieuwdevlier@gmail.com. En 10 mei dan doen we een voorstelling in de Lutherse kerk in Ljout. Oké, 10 mei. Ja, jongens. Vreten jongens. En ons even mailen. vrouwlieuwdevlier@gmail.com. Je bent fantastisch. Dank je wel. Nou, jij bedankt voor het uitnodigen. Ik gloei ervan, haast. Nou, dank je wel. Straks nog een liaal horen te gaan. Ik ga even achter de bar, want je zit de PMS al hartstikke mooi de hele week gezellig te doen. Hoe is het bij jou? Ja, goed hoor. Ziet er prachtig uit? Dankjewel. Ja, bij, hè? Ja, hè? Ja. En is dit carnavalsfeer of dit weer door? Nee, het is gewoon mijn dagelijkse kleding. Oké, hoe is het? Irma. En doe best als... Ik ben Citroen. Oh, ja, of ja, ik dacht al. Ja. En er is daar vaker om, of is dit speciaal nou? Oh, ja, nee, dit is wel heel speciaal. Gewoon, hè? Ja, dit is net zo vaak aan. Bedankt voor het lekker ding. Waar die cupcakes maken? Wij hebben ze maken met de groep van de Special Care. Ja. En dat hebben we speciaal voor de carnaval. Oké, wat leuk. Ik ga even naar die bovenhotel. Hoe is het toe? Oh. Gewoon 1 keer zeggen. 1, 2, je naam? Marit. Goed zo. Heb je een leuke middag? Ja. Ik ga jou niet langer lastig vallen, maar ik ben een beetje verlegen. Ja. En nu nog meer. Wij ben straks weg. Mijn Noorderwien. Doei. Met Nissan All Inclusive rij je een Nissan Qashqai en Connecta uit voorraad al voor €309 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect Navigatie en Around View Monitor. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Wilt u een rustige en betaalbare vakantie in binnen- of buitenland? Kom dan zaterdag 23 februari van 10 tot 4 naar de vakantiebeurs van de Stichting Vrije Recreatie in Martini Plaza in Groningen, waar ruim 350 SVR-campings zich presenteren. Kijk voor meer informatie op svr.nl en ontdek het verschil. Voor €3 per maand helpt u een kind met een handicap naar school. Ga naar lilianenfonds.nl. Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Asus, nog een liedje heel te gaan op deze vrede Mickey bij Noorderwien live. Blijf lekker hingen. Maar eerst het nice de provincie.
Een goeiemiddag. Bij een inbraak bij voetbalvereniging Olivia in Noordwouden is de afgelopen nacht een soort skeer onruchte. De dieven hebben het tagongstek voorthellen, de meeste verluchtingstikken slaan en kabels loslutsen. Hek is er een grote variëteit eten en drinken voorthellen, krijgt lik als een jilbedrag uit de kas. Verder is de berging met materialen vernield en is een aantal machines naam. Die wie in de kern na een inbraak van 2 Ierlien krijgt op een eigen oorskaft. De exacte skeer is nog net bekend. De recherche docht verder onderzoek. Er binnen naar alle gedachten geen camerabeelden om te de dieven het systeem uitskekelen hier. De politie had verleden week 3 mensen oppakt bij een onderzoek naar harddrugs in Noord-East-Friesland. 12 van hen komen uit Dokkum en binnen tussen de 25 en de 60 jaar oud. Van de orenvertochten is net bekend waar die crack bij komt. Het onderzoek richt het hem op de handel in harddrugs in Dokkum en de Westerijn. Bij de politie kwamen signalen binnen dat daar in harddrugs handelen waard. Uit het weitwijdige onderzoek kwamen de 3 vertochten in beeld. Na alle gedachten hebben zij de afgelopen jaren de harddrugs verkocht. De maliën binnen in alle gevallen van 90 dagen opsletten. De politie sluit meerdere aanhoudingen net uit, omdat het onderzoek nog net klaar is. Turner Epke Zonderland had hem bij de World Cup in Australië als 8e plaatst voor de rekstokfinale. Bij de kwalificatie in Melbourne helle Zonderland netjes in een val, genoeg punten om terug te gaan. De finale van de rekstok vindt Takkum Steinplak. Na de val bij de kwalificatie hier Epke net meer toch dat er samen terug in zoeken. Ja, toen stond ik al op de groen en toen had ik wel het idee, nou ja, dit is het, nou is het klaar. Maar toen ben ik weer opgestapt, heb ik zo moeilijk mogelijk oefening nog uitturnd en dat ging al wel heel goed. Ja, en dat toch weer kraken nog voor de finale. Bij ijsziekers in ons land begint het zo stadig gewoon al flink te kriebelen. Het Boen van Frieske Vogelwachten sprutst al de verwachting uit dat het eerste leerpaai dit hier in februari van worden zal. In jontje 81 vond Jenke Cuperus van Wudden met het eerste leerpaai van Friesland. En als betoefd ijsziker houdt ze de natuur scherp in de gaten. Maar in instelling tot BFW-voorzitter Rendert Algra leert ze net dat het eerste leerpaai joert of dit weekend al van wordt. Nee, ik net. Ik vind de dagen weer wat te kwart. En het is wat donkerachtig. Het moest een zacht randje wezen. Dan ruim de leerpaai en de samaruit. Maar nou leuk het nog net niet. En dan nog het waar. Er is wat bewolking, maar er is ook overal kans op wat zinnen. Maait iets waar, maar een temperatuur als 12 graden. Een zwak ontmatige wind uit het zuidwesten en let op een en in de nacht zak je de temperaturen nog zo'n 12 graden. Vrij helder waar, maar kans op frost onder de grond. Dit weekend een soort zinnen en ik mandy, tiesdy en waasdy zinneskin waar. In de nacht een frost onder de grond en dan is het dus ik autoruitenskrabje. Heeft u een stoma of krijgt u binnenkort een stoma? Dan heeft u wellicht vragen. Coloplast heeft een informatieboekje samengesteld over leven met een stoma. Vraag het gratis aan op stomaboekje.nl. De Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4wielaandrijving en 1500 kilo trekgewicht. En met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens een heel jaar gratis. De Mitsubishi Outlander PHEV. De veelzijdigste SUV met groen A-label. Vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Coloplast heeft antwoorden op uw vragen over leven met een stoma. Stomaboekje.nl. Snijn in Bureau de Vries. Oergang van drukte naar stilte, van boeten naar binnen en van je holle naar je het. Predikante Tjitske Hiemstra van de doopsgezinde gemeente in Ljouwert schreeuwt een boekje over de oergong, een hoes van stilte. Dus ik moest eerst nog een hele innerlijke waai gaan, voor ik dit uiterlijk in de wereld zetten kon. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Hi, met Andrew van Travel Essence. Wanneer je naar Nieuw-Zeeland gaat, raad ik een relaxed reistempo aan. Elke dag is het landschap weer anders en je kan toch niet het hele land zien in 4 weken. Kom naar Travel Essence om uw droomvakantie te realiseren. Kom tot en met 8 maart naar de Renault Bedrijfswagendagen. Dan profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €100 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Down Under, uw wensen, onze lokale kennis. TravelEssence.nl.
Nog iets jaloeren te gaan bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar waren ze komen haast binnen. Zoek ze Ancora nog optreden. Sille, litten, weet ik veel. De jaren litten. Dan mag ik erin om te stammen. We gaan eerst even naar een dame. Ik kreeg een hele leuke mail van. Hallo, ik ben Lotte Schuiling. Schulting, ja, mij Schuiling. Ik ben 22 jaar, kom uit Den Helder. En ik maak sinds ik 14 ben al songteksten en muziek. Ja. En toen dacht ik bij mezelf, dat vind ik een leuk mailtje. Doe maar je komen. En daar ben je. Ja, daar ben ik. Zeker. Echt een Helderse. Zeker een Helderse, ja. Geboren en getogen. We hebben vandaag iets met West-Friesland. Dus, Ja, ik kom zeker uit Den Helder. Daar ben ik geboren. maar ik zag wel een opleiding hier in Friesland. Ja, ik heb gestudeerd in Drachten bij onderwijsassistent muziek. Oké. 3 jaar was dat. En doe je daar nog iets mee? Oh ja, ik geef nu les. Geef les? Ja, ik geef les in Den Helder op een middelbare school. Ja. Ooit de ambitie gehad om professioneel muzikant te worden en dan de wereld over te gaan? Oh ja, zeker. Ja. Nou, wie weet komt het er nog van. Nou, dat hoop ik wel, ja. Wat heb je allemaal gedaan? Want vanaf je 14 dus met muziek bezig. Ja. Heel veel gespeeld of misschien ook wel plaat opgenomen of dat soort dingen? Ja, ik heb nu 6 nummers uitgebracht. En we zijn nu samen met mijn zus ben ik bezig met beste zangers om daarbij te komen. Ik las even, je kan op jou stemmen of zo? Ja, je kan op ons stemmen, want wij willen natuurlijk naar Ibiza toe gaan. En want daar heb je allemaal opnames, je hele YouTube-aflevering. Ja, even kort zeggen, het is voor dat programma en dan kun je je voor plaatsen als het ware, als het maar genoeg stemmen bent. En dan mag je inderdaad naar Ibiza. Ja, klopt. Wauw. Ja, heel vet. Ja, waar is je zus? Ja, mijn zus die moest werken. Ja, ik hoor het. Dus, maar normaal gesproken treden jullie vaak met z'n tweeën op? Of meestal toch alleen en dit met z'n tweeën? Het was meer Ibiza, het beste zangersidee met z'n tweeën. En normaal speel ik eigenlijk altijd in mijn eentje. Zij wilde gewoon mee. Tuurlijk wil zijn wij. Maar ik heb haar opgegeven, dus had niet heel veel keuze, zeg maar. Maar ze vindt het heel leuk. Wat doe je? Covers, eigen werk? Beide. Beide? Beide. Okay. Ja. Welke ga je als eerste doen? Ik ga nu Dive doen van mezelf. Te gekkig. Lotte Schuiling, dames en heren. I've got a feeling that I never felt before. I never felt before, oh no. I feel powerful without being insecure. Being insecure, oh no. Somebody told me, put your head up high. Go into the right direction with your biggest smile. Don't let them tell you what to do or what to say. Follow your heart. Make the change. Take all your time. Keep the truth, the faith, the love within my mind. Don't follow the rules, so take a risk. Stand straight, look forward, you are ready for this. We all need to dive into the ocean. We all need to dive into the ocean. I've got a feeling that I never felt before. I never felt before, oh no. I felt powerful without being insecure. Being insecure, oh no. I put my head up high with my biggest smile. A life without rules, I want to risk it all. I've got a feeling that I need to do something, one thing, and make a change. But I need all my time. Keep the truth, the faith, the love within my mind. Don't follow the rules, so take a risk. Stand straight, look forward, you are ready for this. We all need to dive into the ocean. We all need to dive into the ocean.
into the ocean. We all need to dive into the ocean. We all need to dive into the ocean. We all need to dive into the ocean. Lotte Schuiling zwom mij graag naar Ibiza, maar dan haar zus. Zijn het een beetje dezelfde nummers die je met z'n tweeën doen? Of is het heel iets anders? Maar qua, wat bedoel je precies? Maar je doet nu je eigen nummer bijvoorbeeld, lekker akoestisch. Maar is het dan bijvoorbeeld meer de folky kant uit? Of zit je wel een beetje in dezelfde sfeer nog? Een beetje echte singer-songwriter nummers? Singer-songwriter nummers wel. En richting de pop, vooral top 40. Ja. Dat spelen we altijd. Zit je altijd te pielen met de gitaar? Ja, altijd. Ja. Elke dag. Dit is je vaste maatje? Of, zeker. Ja, hè? Mijn beste maat. Ja. Waar begon het mee? Met gitaar of begon het met zingen? Met piano eigenlijk. Met piano? Ja, ik ben met piano begonnen. En uiteindelijk is dat een beetje verwaterd. Ik kan het wel, maar niet heel goed. En uiteindelijk is het zo ingekomen op zang. En toen uiteindelijk de gitaar erbij. Wel eens met band opgetreden? Altijd. Ja, hè? Ja. Oh, eigenlijk altijd met bandjes op pad? Altijd eigenlijk, ja. Ik speel bijna nooit meer alleen. Serieus? Ja, is eigenlijk altijd met band. De volgende keer moet je met band komen. Ja, zeker. Ja. Nou, zus en band komt vandaag niet. Nou ja, als we volgende keer komen we hier met zus en band. Kijk, daar hou ik je aan. Ja. Oké, beste zanger van Nederland, eventueel, hopelijk. Hoe werkt dat? Kunnen we nog stemmen? Hoe lang nog? We kunnen, iedereen kan tot 1 maart stemmen. Dan is de uitslag is 1 maart. Dus ik gok dat 28 februari het voorbij is. Maar het kan via de site van Beste Zangers. En het gaat vooral erom dat er zoveel mogelijk views komen op YouTube. Dus als je Lotte Schuiling intikt en dan What About Us... Ja. Dan vind je het filmpje van ons en we moeten zoveel mogelijk kijkers krijgen. En verder nog plannen voor 2019? Zoveel mogelijk muziek maken. En Spelen. Spelen en hopelijk ooit een hit krijgen. We gaan ervoor, absoluut. Welk nummer ga je nu doen? Ik ga nu het nummer doen die ik met mijn zus eigenlijk zou doen. Okay. En dat is de What About Us versie die wij hebben gedaan. We denken je zus erbij. Ja. Hoe heet ze? Daisy. Ja, maar, het nummer. Je zus? Daisy. Oh, die heet Daisy. Ja. Mooi. Laat maar. Spelen. Sticks and stones, they may break these bones, but then are you ready? It's the start of us waking up, come on, are you ready? We are searchlights we can see in the dark. We are rockets pointing up at the stars. We are billions so beautiful hearts. And you sold us down the river too far. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whisper underneath my breath, you heard it. Darling, you look perfect tonight. Dat was hem. Dat nummer van Lotte Schuiling. Maar haar zus dus drokdwaande om de beste zangers van Nederland te heen op Ibiza. Dat kan dus nog via de site. En eigenlijk moet je gewoon even naar YouTube gaan. YouTube, de views op YouTube is het. Ja, zoveel mogelijk op YouTube. Hoe heet het nummer ook weer? What About Us. Kom je volgende keer terug met band en zus? Jazeker. Tof dat je er was. Dankjewel. Lotte Schuiling, dames en heren! We hebben Ancora in the house. Jongens, ga lekker staan alvast. Dat mag ik al je kennen, maar die komen ergens uit Hilversum bij op dit stuit. Volkert, doe hier dan per meest. Stel je even voor. Hoi, ik ben Anne-Marije. Hoi, en ik ben Willem. En hoe is het u? Ik ben Marianne. Nienke. Hoi, ik ben Fenna. Ik ben Wiebe. Ik ben Jeffrey. Ik ben Robert. Oké, en jullie spelen al in dat stuk? Ja. Even niet kwart, weg dit stuk hoor. Het gaat om 4% love en het gaat om liefde. Wat voor ding? Love? Love, ja. Wit love of love, liefde? Ja.
Love. En het gaat om liefde en nog wel vol meer ruzies. En het is echt vol alle voor soort dingen. Het ware leven. Ja, het gaat eigenlijk ook een beetje over een Kate, over jongeren die in een Kate hingen. En ik ben eigenlijk van alles. Zit wel eens in Kate, zo'n soepkate? Nee. Die jong toch, hè? Ja. Maar men met wit. Even die rol, wat spelen ze toe? Ik speel hier de vriendin van Sibbe, die zit ik in de Kate. Oké. En toch mij ontstaat er al je ruzie. Ja. Want? Want Bist u de strenge dame? Jullie de meesten net in die Kate zitten? ik ben de vrolijke Nederlandse aparte type. Oké. Ja. De altijd aparte Nederlander. Ja. Ja, zo'n artiest hebben we ooit in Leeuwarden. En wat voor rol is die? Ik hiet ook in een stuk en ik heb bij de oren waarvan ik in een groepje. En we jaren eigenlijk bielkoor en altijd in verbindt altijd met elkaar injes en zo. Ja. En maak ik nog ruzie of net? Nou, ik ben wel één keer boos, ja. Ja, staat ze gewoon. Dit is een man op schreeuwtjes, dat is een goede kerel. Maar de hoenekop heb ik nog helemaal klaar. Ja, ik ben Sebel. En doe zit altijd in de keten soepen in die rol of net? Ja, nou ja. En ik ga een vriendin op laatst. Dus, Op het laatst? Ja. Maar we dat wel verklappen? Nou, het is nou al verklapt, hè? Ja, eigenlijk wel, ja. En die rol? Ik ben Hein, de grappenmaker. Oh, de grappenmaker? Ja, wist. Was toch hier voorradig of net? Een grapje? Nee, dat is te goed. Oké, komt aan wel. Hoe is het? Ik ben Hielke. Oké. En hoe speel je het? Ik ben eigenlijk broerke van een Kate, waar de Kate van is. Hey, na je weekend, première of de eerste trogrin, hoe zit het eigenlijk? 12 maart de Oeh. uitvoering. Spannend zeker? Ja, het is wel spannend. Alles jij erin? Nee. Echt de eerste keer? Nou, wel eindmusical en zijn groep 8, maar dit is wel heel wat anders en zo. Doodeng. Spannend. Ja, zeker. Ja. Wel leuk? Ja. Je het wel een keer doen of denk je het is een eenmalig leuke ervaring en de groeten? Nou, dat zullen we nou dus, als de ouderen het leuker vinden en ze zeggen, dan kunnen we nog een keer doen, dan doen we het nog een keer. Ja, te gek man. Hartstikke super. Is Volkert een beetje een leuke regisseur of niet? Zeker. Oké. Zo zei ze het mij, hè? Ja, hier is echt geweldig. Ik ken hem wel hoor. Ja. Hartstikke mooi. Volkert, heb ik wat? We moeten beginnen. Of deze band jonge meisken, maar ik zeg zo een ontwerp zien willen. Dat is in Eigen, in het dorpshuis, de Jester. Dus in het Kate het Jesterke. Nou, hartstikke mooi. Ja. En 2 maart eerste voorstelling. Dan hebben wij het weekend erop 8 maart en nog 9 maart. Ja. Dus 3 voorstellingen en mensen die kunnen wel even op een website zien. nijbeginnijgeer.nl.com, weet ik veel, maar dat staat wel op Google. Ja. En dan kunnen mensen kaarten bestellen, als ze erbij wijzen willen. En het leuke is, de jeugd speelt het eerst, dan hebben we Skoft en dan nog de volwassenen. Dus het is ook nog een jong vol theater. Mooi man. Ik wens je succes. Leuk dat je er even weer in. Jong naar de soepketen hè? Ja. Oh. Hartstikke mooi. Ik ga even terug naar 3 heren. En, die binnen alweer een hele tijd. Lien trouwens hier al eens te gast geweest. Heren, sta je zo even voor. Harm. Bree. Patrick. Ancora! Jullie komen echt binnenvliegen, maar jullie komen nou uit Hilversum? Ja, we komen net uit het programma van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 keer. Ja, daar komen we. Zie stille live, hè? Ja, helemaal nog. Radio 5 volgens mij, of niet? Radio 5, ja. Is toch geweldig? Ja, geweldig. Een icoon, hè? Ja, we komen daar al voor de 6e, 7e keer. Maar ik vind het altijd weer leuk om daar naartoe te gaan. En ze is altijd heel enthousiast. Dus, Nou, voor Tineke maak ik graag plaats. Maar blij dat jullie zo voor het sluiten van dit programma nog even langs willen komen. Even maar 2 dingen eigenlijk. De single... En we gaan het theater in. Ja, we gaan het theater in op 29 en 31 maart in de gemeente in Steenwijk. Dus net eventjes over de grens. Steenwijk? Steenwijk. Ja, Steenwijk. Nou, ik ben er zelf geboren, dus, ja, dus ik weet het daar. En single? Ja, single. We hebben een nieuwe single, Om en Om. Dat is een fantastisch mooie single. En mensen moeten het gewoon allemaal beluisteren van ons. En gaat allemaal goed. Ik wil het live horen. Jongens, welke nummers ga je doen? We gaan door storm en woeste regen. En we gaan de nieuwe single doen, Om en Om. En als we nog tijd nodig hebben, hebben we een fantastisch mooie toegift hier. Want dat is Hoog in het Noorden. Ik kijk naar de klok. Dat is onze tegenstander vrijdags altijd. Anders kijk ik ruzie met de collega's. Dat wil ik allemaal niet. Dames en heren, zijn jullie er klaar voor? Ancora, live in Noorderwien! Jullie mee? Oh yeah. Zegt dat je als zeeman wordt geboren. Ik zocht als kind al het avontuur, de wijde wereld in, dat was waar ik naar uitkeek.
het naar de golven, verlang het naar de zee. Hoe lang laten jullie mij nog wachten? Nemen jullie mij nog mee? Bij storm en woeste regen gaat ons hart steeds sneller slaan. Oh, oh, oh. Dus ik ken veel gevaren, maar die zullen mij doorstaan. Oh, oh, oh. Angsten, als wij laveren langs de rotsen. We zullen doen wat we moeten doen, maar het lot ligt niet meer in onze handen. Verlangen naar de golven, verlangen naar de zee. Hoe lang laten jullie mij nog wachten? Nemen jullie mij nog mee? Bij storm en woeste regen gaat ons hart steeds sneller slaan. Oh, oh, oh. Dus ik ken veel gevaren, maar die zullen mij doorstaan. Oh, oh, oh. En als wij dan in de grote feesttent staan, doen we altijd zo. En dan doet iedereen altijd mee met ons. Duizenden handen omhoog. En dat gebeurt hier ook bij Noorderwien. Hier in Leeuwarden bij Omroep Friesland. Hey! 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 Verlangen naar de golven, verlangen naar de zee. Hoe lang laten jullie mij nog wachten? Nemen jullie mij nog mee? Bij storm en woeste regen gaat ons hart steeds sneller slaan. Dus ik ken veel gevaren, maar die zullen mij doorstaan. Bij storm en woeste regen gaat ons hart steeds sneller slaan. Dus ik ken veel gevaren, maar die zullen mij doorstaan. Bij storm en woeste regen. Dank jullie wel. Wat een gezelligheid hier. Ja, we hebben vorige week een nieuwe single uit mogen brengen. En het is een single van ons album Wind in de Zeilen. En die heet Om en Om. We gaan er één gezellige groep van maken hier. Je mag gaan staan, je mag meedijnen. Neem maar vast een biertje. De lichten in de haven zijn al uitgegaan. Het is koud en overal zijn de gordijnen dicht. Lege straten, iedereen lijkt al naar huis te zijn gegaan. Waar is een plek, daar is het warm, daar brandt nog licht. De oude mannen aan de tafel spelen stroeven tot je kaart. Er wordt gestreden en gevochten voor elke cent. Aan de bar hangt een dame die zo laat nog werken gaat. Bij de deur, daar staat een klant die zij verwent. Niemand bijzonder en niemand die je kent. Niemand bijzonder in het algemeen. Hier wordt geschonken alsof ze weten wie je bent. Dus kom en draai maar lekker mee. En we gaan draaien met z'n allen, komt-ie! Draai het om en om, tot het bier van de tafel gaat. Om en om, in mijn armen is het nooit te laat. Om en om, voordat je weer naar huis toe gaat. Oh, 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 oh.
een klant, een warme ziel, elk gezicht een nieuw verhaal. Al ben je anders, je bent gelijk en niemand kijkt je aan. Maar als je wil, dan spreekt iedereen opeens dezelfde taal. Geen laatste ronde, de bel zal nooit gaan. Niemand bijzonder en niemand die je kent. Niemand bijzonder in het algemeen. Hier wordt geschonken alsof ze weten wie je bent. Dus kom en draai maar lekker mee. En we gaan weer draaien met z'n allen, daar komt ie! Draai je om en om, tot het bier van de tafel gaat. En om, in mijn armen is het nooit te laat. En om, voordat je weer naar huis toe gaat. Gezellig, dankjewel. Maar geweldig. Helaas, de tijd is op. Volgende keer komen we weer terug om het feest nog maar eens over te doen. Even de single, die is uit dus. Ja, de single is net uit, Om en Om. Ja, het is een liedje van, zoals Patrick net al zei, het nieuwe album. Ja, op het moment gaat het gewoon heel goed met Ancora. We gaan eigenlijk door alle provincies in Nederland heen met onze liedjes. En ja, we kijken enorm uit naar het theaterconcert eind maart. Dus ja. Is dat eenmalig of ga je vaker de theaters in? We hebben 2 dagen gedaan. We zouden eigenlijk maar 1 avond doen, maar die was heel snel uitverkocht. Dus we hebben er een zondagmiddag bijgepakt, 31 maart. Dus daar zijn nog een paar kaarten voor. Het is ook bijna uitverkocht, gelukkig. Nou ja, dak eraf dus. Ja, echt heel gaaf. En voor het eerst voor ons. Dus we zijn best wel nieuw voor ons allemaal. En dan gaan we het in het najaar gaan we dat natuurlijk voortzetten in de theaters in heel Nederland. Kom alsjeblieft terug. Dankjewel. Dames en heren, Ancora! En dit weer, Noorderwiel live. Graag naar je weekend. Hoi! Dat klinkt vreks goed. Dat wordt een feest. Met z'n allen. Ja, la, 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 la. Boeteldank. Wappengat. Krabbegat. Kruipensuikerzak. Zingen. 1 keer per jaar gaan alle remmen los. Ons vrouw die zit thuis op de bank terwijl ik lekker hos. Er is geen gemekker en de vrouw is lekker los. Dan mag ik geen naar kijken, geef me nog een goede kost. Ik zie ze links, ik zie ze rechts. De ene heeft een mokkel en de ander die let rechts. Ik zie ze links, ik zie ze rechts. Het is hier zo gezellig, dus we dachten van, we doen er gewoon nog eentje. Ook als de uitzending voorbij. Maakt niet uit, jullie zijn er allemaal op gekleed. En ja, ik zie hier een politieagent en ik zie een brandweer. En maar wij zeggen altijd gewoon, word zeeman! Zeeman en zeevrouw opgelet. We gaan de zee op. En we gaan springen! Hey! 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 Het is me 1000 keer op zin gevraagd. Wat wil je worden als je bent geslaagd? Nog nooit had ik erover nagedacht. Maar ik heb wel verbeeldingskracht. Kraanmachinist of conducteur. Succesvol zakenman of eetaler. Misschien ook timmerman of advocaat. Maar toen kwam jij en gaf me raad. Word zeeman en pak het roer. En haal je eigen koers, dat is stoer. Ga het gevecht met de natuur maar aan. Word zeeman, dan ben je vrij. Je kan beraden aan je zij. Het zeemansleven geeft je zoveel meer. Word zeeman, beleef het weer. Hey, hey, hey.
geen parochiewerk als dorpspastoor. Misschien is schilder wel een heel mooi vak. Zo heel gewoon, geen koude kak. Automonteur of taaldocent. Of zanger in een heel beroemde band. Onder de wapenen of heilsoldaat. Maar jij gaat wijken deze raad. Word zeeman en pak het roer. En bouw je eigen koers, dat is stoer. Ga het gevecht met de natuur maar aan. Word zeeman, dan ben je vrij. Je kameraden aan je zij. Het zeemansleven geeft je zoveel meer. Word zeeman, klinkt zo hard als je wat je horen. Lijken goed. Je kunt nog niet anders maar uitproberen. De zee die zit ons in de bloed. En word zeeman en pak het roer. Bepaal je eigen koers, dat is stoer. Uit gevecht met de natuur maar aan. Word zeeman, dan ben je vrij. Je kameraden aan je zij. Het zeemansleven geeft je zoveel meer. Word zeeman, klinkt het weer.